Het is weer vreemde midje, maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Leuk dat je bij bent. Noorderwind live. Er komen de 3 uur en in ieder geval... ik jij mezelf net. Doe mijn microfoon op, ja of nee? Ik zal even zien. Ja, ben ik wel in de insturing? Mooi. Dan praat ik gewoon even terug. Leuk dat je erbij bent. Noorderwind live. Met een heel soort gasten uit Boeten en Binnenland. We hebben nog leuke evenementen. We nog oproepen van top 100 en al dat soort zaken. We beginnen even met Regina. Het is juist een prachtig mooi uitje, Regina. Best een beetje opklaaid, hè? Ja, Christig, hè? Ja, hoe is Chris bij hem nou te staan? Ja, ik vind het geweldig. Ik hou er wel van. Een beetje die smoeke sfeer met Christ. Het is altijd zo jammer dat het in januari al je weer vergeten bent, hè? Ik vind het zo jammer dat er nog geen sneeuw ligt. Ik kan nog net... Ik wil wel heel graag die Chris sfeer hebben, maar... Maar doe was er ook sneeuw bij. Ik kan nog net de Chris blues. Nee? Master ik blues voor haar dan? Ja. Oeh, bluesprutsen. Oeh, bluesprutsen. Ik vind het wel mooi om te sissen, want Johan Fransen en Jan van Piekeren, hè, die hebben een hart... Geweldige kerels trouwens. Kom uit Utrecht, wij. Ja, ik ben al wat meer mais in de kunde. Ik probeer dus ook op oerol te krijgen. En ze hebben een prachtige kersthit. Ja. Ja, ik wil er even aandacht aan, Jan. Het is deze kerst mis ik je meer. En het gaat natuurlijk om meesken die er net mee binnen, die de Kries net met mij maatje, die wij hier dan missen. En hij had dat in zo'n mooi, zuiver noemer omskreun, dat Elsen niet het meisje jongen kind. En als het dan jongst, ja, dan wordt het alleen nog maar makkelijker en is het troostbaar voor degene die het mist. Het is een duet, hè? Het is een duet, hè, met Iris. Iris Penning. Ja. En ze binnen van de mini bij Tineke, hè? Oké. Wist je en jij nou, mijn oor? De 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tineke! Precies, ja. Op Radio 4 is ze nog steeds. Ja. Nijf jou een harde keer. Nou, nou ja. Nee, maar ik wil er even aandacht aan Jan. En ik zie de kersthit van 2019. Wist u toevallig, zit het al op Spotify of op YouTube? Het zit op YouTube, Spotify en het gaat aardig goed met de hits. Maar ik wil gewoon de kersthit. En het maakt het me niet uit. Wakker top 1000, 2050, Friesland, Utrecht. Het maakt het mij niks uit. Kersthit 2019. Deze kerst mis ik je meer. Van Piekeren. Geweldig, maar die rauwe stem. We hebben vaak de gast hier. Geweldige kerels. We komen straks te praten. Doe maar eens nog de vlog. Ik ga eerst even achter de bar, dames en heren, voordat we naar het eerste muzikale beginnen. Want er zitten 3 jong kerels van de Rolling Home. Volkkoor, stel je hem zelf even voor. Rien Zaakstra. Sietse de Vries. Sipke Kamstra. En je zit je net samen, want er komt weer een prachtig concert van je moeder. Daar geef ik aan even hoe praten. Het olieballenconcert, hè? Ja, 28 november hebben we heerlijk zo. Ik zou december doen. Ja, december was het. Na Sabbatiet. Hè? Ja. Nee, dan hebben we onze traditionele olieballenconcert. En dit keer, vanwege ik het 24 hier bestaan, hebben wij de theater is net gekregen van uw beschikking. Dus ja, geweldig. Wat wie dat? Een dik feest, jongens. Je hebt een jubileum. Ja, daar wist je zelf bij. Ja, ik ben er zelf bij. Ja. Ja. Kijk, maar even 2 april. Ja, het weer fantastisch. Hè? Volle bak. Ja, volle bak, 800 man in de tenten. Ja, dat weer geweldig. Geweldig, hè? Het werken oké. Super, no? Ja. En het leuke vond ik de afwisseling van alles wat. Van jonge band, in de big band is maar tot jam, alles wie aanwezig. Ja, weer een totale meerskip als het hele verhaal zo bejuist. Ja. Ja, je hebt door dat wordt wel even eerder hoor dan. Nou dan. Nee, maar goed, ik bedoel, muziek is van alle tijden en voor iedereen. En ik kan er maar communiceren, een stukje passie erin lezen en dan bereikt iedereen. Nou goed, het olieballenconcert, ik ga straks op praten, wat mensen van wat ze kennen, et cetera, et cetera. En ik jij de juiste van een collega, hier kom hier, wat is het, audience die of zo zit het, kom je hier direct nog aan net? Ik dacht dat dat een verrassing bleef. Oh, je doet, oh. Nou ja, hij heeft het al verklaard. Nee, serieus? Ja. Ik ga niks zijn. Oké. Nou, goed, ik ga naar de eerste band staan, want we hebben een heel soort nieuwsgierige gast niet hoort. En je hoort in ieder geval, zetten we uiteindelijk bij een band die het van de morgen bij de boord van Ameland naar het Vesterland kwam om bij ons te spelen. Ze heette De Bilzen. Stel je hem zelf eerst even voor. De Bielsen, ja. Ja. Nou, ik ben Melle. Goed. En die Borman? Andries. Ja. Orenborman, achterborman. Achterbuurman, dat is Arjan. Ja. En Aaron. Oké.
Ja. En je hebt ook nog al die mensen mee van het eiland, dus het is een aardige verhuizing. Joh. Ja, klopt. Ja, even met het busje. Maar dat Leeuwarden is om mijn hoek, dus dat valt me. Hoe lang besteed je man? Hoe lang bestaan we al? Een jaar of 300 tussen, denk ik. Elkaar op het eiland als muzikanten troffen of ken je elkaar Nee, niet van als squallen of zo wat heen? Beslist niet als muzikanten, echt als vrienden. En we dachten van de meest een Engelstalig bandje, dus toen zochten mijn gitaar van zolder. Zo kwam het een beetje. Zo'n beetje, ja. Ja. Ik vind het te gek dat je er binnen. We praten straks over ambities en Amelon en de muziek. Maar eerst maar het eerste noemer. Welke doe je maar als eerste? Een cover van Sturgill Simpson, You Can Have the Crown. Dames en heren, de Bilzen, live in Noorderwind. Well, I've spent my money on weed and pills, trying to write a song and pay the bills, but it ain't came yet. Guess I had to rob a bank. Guess it could be worse, ain't that bad. At least I ain't sitting in old Baghdad in the middle of the hot damn day, sitting in a tank. Every time the wild talks, baby cats mention I'm so broke, I can't pay attention. Lord, how it tears me up to have to see her cry. So I'm spending all my nights on the internet, looking for a clue it ain't found. Oh yeah, just a bunch of more parts, guitars, and not a slip I can't buy. Well now Lord, if you can hear me, won't you throw down now the bone? Cause if a devil shows up with a better deal, that whole soul's going down. Well I'm singing real pretty, singing real sad, and all the people in the crowd say, ain't that bad? Well, now Connie came to the hill, shit, man. If you want it, you can hear the crowd. Well, I was sitting on my ass like a bump on a log, watching Andy and all Buzz Hog. I guess I could go up, go out, and find a job. Instead of sitting on the couch trying to find the next line, truth's gotta be better use my time, like figure out one of these banks I'm gonna go rob. Cause the name of the game is hurry up and wait, Lord. That ain't food, no food in my plate. Gas in my car when I drive a Bronco. So Lord, if you could just give me a record deal, I might not have to worry about my next meal, but I still have to figure out what the hell rhymes with Bronco. Well now Lord, if you can hear me, won't you throw down dog the bone? Cause if a devil shows up with a better deal, it holds soon going down. Well I'm singing real pretty, singing real sad, and all the people in the crowd say, ain't that bad? Well they call me King to the hell shit man. If you want it, you can hear the crowd. Call me King to the hell shit mountain. If you want it, you can hear the crowd. Dankjewel. Ja, leuke band. Straks dus nog volle meer noemers. De Bilzen. Van Amelon, hoe ben je mij ook op die naam kan? Ja, dan moeten we naar de bassist toe. Oh, de dienstschuld? Ja, per ongeluk denk ik. Per ongeluk. Ja. Ja, je mag wat betekenen dan, Ja, hè? precies. Ik zei maar wat en dat moest worden, denk ik. Dus, ja. En even over de nummers, want als je daar gaat en de kar, welke je hem hoe kom je hem aan die nummers? Ik bedoel, qua keuze dan? Ja, Je moet hem bij elkaar zitten en je pikt er gewoon de leukste eruit? we hebben ook iets wat niet op Ameland was, zeg maar. En dat was rock and roll en country. Dus Weet je wat podia op Amelon? Weet je wat spelen je kennen? ja, we hebben van het jaar denk ik 15 keer optreden. Oké. Dus dat is wel grappig. En met een simmer een protte toeristen natuurlijk. Ja. Wel leuk spelen, man. En het festival moet nog wat komen, denk ik. Hoor. Ja, dat denk ik wel. Hè. Dat komt hierna, denk ik. Absoluut. Ja, de hele wereld door. Komt helemaal goed, jongens. Straks meer. De Bilzen. Ik ga eerst even naar Douwe Dijkstra voordat ik naar Rachel Croft ga. Ze komt in Engeland. En volgens mij voor de zoveelste keer hier alweer in de studio. Big bleed mij, want ze is een geweldig talent, mooie stem. Druk maar mij haar carrière douwen. Voor hoeveelste keer is de Rachel Croft je nou naar Friesland halen? Ik denk dat het de 4e keer is. En het hoorde hier dan komt ze ook 2 keer langs. Ik ben alweer bezig voor januari 2021. Dus het gaat hartstikke goed, meiden. Ja. Nog even het verhaal. Hij is echt bijna letterlijk van de strijd plukt, hè? Van Jork als busker en zo'n geweldige stem en opbelt. Nou ja, oké. En dan iemand wordt gek uit de Heerenveen.
Maar ja, er staat een naam steeds maar. En nou, nog is dit hier. Ja, te gek. Ja, ik vind het hartstikke mooi. Elke keer kom je met weer bij Uisdel. Ja. Je straks naar het maar ze speelt een aantal keren in Nederland, alleen in Friesland of ik daarboeten nog? Ja, de boet, ze juist bij begonnen in Amerongen, zeg maar. En morgen even naar Sappemeer en Steendam bij Peter Leni. En dan in Wanningsveen de afsluiter op Theater de Kroon. Ja, dat is dan het laatste. Is merken dat het wat groeit qua publiek, zeg maar? Ja, dat komen mensen zelf helemaal uit het zuiden. Uit Roosendaal, of Eindhoven. Nou, Guus, ja. Dus ja, mensen komen ook nog uit. Zet al een Nederlandse Lietse fanclub. Ja, dat begint te groeien. Ja, dat mag dan wat groeien. Ja, zeker. Het had hier nodig. Ja. Dus dat gaat goed. Ja. Ik bedoel, hingen we straks nog even wedstrijd spelen. En door helst nog meer mooie artiesten nog naar Friesland zelf, stak hem hier. En daar zit weer mooi Chris Jacker, de broer van, hè? De broer van, ja. Ja, die komt in februari en dit dag ervoor, mag ik wel zeggen. Nou, doen we straks even. Nee, cliffhanger. Nee, Cliffhanger, doet iedereen heen. Je denkt, oh, dat moet ik weten wat daar gebeurt. Hij komt naar Ljouwert, hoop ik in zijn studio, maar er komt ook nog wat leuks bij. Er is namelijk een hapje met de broer van Mick Jagger eten. Nou, goed, we zullen het zien. Nog een clever met Rachel te eten, maar goed, ze is only on tour. Welcome to the show. Good to have you again here. It's great to be back yet again. Always welcome, and I'm serious about that. Busy with a live album? Yes, so I just recorded it and I'm set to get my albums on Tuesday, so on the 17th, which I'll be releasing, but they're available for pre-order. I have a picture of it there. Oh, in front of the Christmas tree. Yes, so festive. So yeah, it's 13 songs, live cover album. So it's Why a live album? because it's quicker to record. It feels more me. It takes a lot of time to do production, and I mean, there's already perfectly produced versions of these songs out there, and I wanted to basically have, in a nutshell, a set that people could listen to as if I was there live singing for them. To promote your own music career, isn't Yeah, it? exactly. So it's a good way for building funds as well for original music. So it really supports, independent musicians. So How is your career going in England? Because we hope to try to build something up here in Holland, and it's going slow, but it's growing. Yeah. How is it in England? So kind of exciting news. I do have an agent in the UK, which is being announced on the 18th of December, all going well. Okay. So We're not going to talk I'm about not going to say too much about that, but important person. yeah, well, someone who I trust in and who is a very good person. So I feel safe about the decision rather than Very important. leaping in with someone I don't know could be quite scary. So yeah. Good to have you in the studio again. Let's talk later on. What's the song you're going to play? So I'd like to play an original song actually, which I've just been recording and I'm halfway through it at the moment. It's called Deep Water. Rachel Croft. Could you see this like I see this? Could you try? 'Cause I want this. Do you want this? Are you mine? You, is it hopeless that I think about us down the line, line, getting wasted because I've wasted all my time. And I wonder, this is deep water, am I going under? Just can't stop myself from thinking it's not just the gin I'm drinking. Going under, this is deep water going, and I want
just can't stop myself from thinking. And it's not just the gin I'm drinking. You, is it hopeless? 'Cause I think about us my whole life, and I wonder, this is deep water, am I going under? Just can't stop myself from thinking. It's not just the gin I'm drinking. Going under, this is deep water, am I going under? Just can't stop myself from thinking. It's not just the gin I'm drinking. Ooh, no, no. La-da-dee-da-dee-da-dee-da. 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 You, Thank you. Wauw, Rachel Coves. I come to you later in de show. Ja, ze zit achter de Kriesbeer meer. Geweldig. En wij achter de bar nog even. En daarnaast weer naar de band, de Bilzen. Maar eerst maar even Rolling Home. Het oliebollenconcertorkest. Ja, van alles wat, hè? Van alles wat. Rolling Home, Pieter Wilkes, Anneke Dauma en het goede doel, Roelof die het dan presenteert. Daar werd er in zich een heel soort van... Roelof Lausmaar, collega trouwens, doet het dit hier. Ja. Ja, hartstikke mooi. Ja. Ja. En wij volle bak, denk ik. Wij hopen het wel. Ja, dat we toch, in principe doen we er alles voor. PR is op alle fronten, het internet offline inmiddels. We hopen dat de kranten eraan in papieren versie achterom komen. Ja, en dan moet je het altijd afwassen. Het bloed wat spannend. Ja. Maar goed, ik had het al eens een keer gepresenteerd. Het zit voor onderhassers vol. Het is een prachtige mix. Ik zeg mooi, lekker van het oort, nee, Christ. Het is echt bot in de sfeer. Maar wat, nou, maar eigenlijk wat sneeuw komen, of is het net? Een beetje winter? Dat zo net onnaast. Ja. Willem, nog? Nee, dat is exact. Ik ga het regelen. Ik verwacht je in elk geval een volle bak. Het is in ieder geval een mooie traditie, toch? Ja, het is een geweldige traditie. Hoeveelste keer is het? Nou, wij bestaan 24 hier, maar het is volgens mij nou voor de 24ste keer. Serieus? Zo vaak al? Ja, ja. En het bestaat altijd uit, nou krijg ik wat chipjes hoor, maar we reiken ook altijd een zilveren kerstbal uit aan een bekende snitser. En dat is altijd op het laatste moment geheim. Ja. En in het kader van ons 24 jaar jubileum hebben we zijn. Wij willen nou een beetje een heel specifiek doel hebben. En dat wie ik van een oud collega van je, Dirk Baron. Ik ben een paar keer bij Dieke West. Geweldig, die vinden het fantastisch dat we dat doen. Ja. En nou, ik hier van de week heb even op Theater Snitsen en er zijn al 200 kaarten verkocht. Alleen nog in de voorverkoop. Dus ik verwacht gewoon een volle bak. En we hebben een entreeprijs van minimaal €10. En je mag meer voor het goede doel. En Ries heeft zich heel sterk maken om bedrouwen in Snitsen te schreeuwen. Dus daar verwacht je ook nog wat van. Dus ik hoop dat we de 28e een heel mooi bedrag aan die gedaan kunnen. En dat is dan specifiek voor de Odense hoezen. Hè? Daar hebben we de trein van in Ljouwert, Burgum en Drachten. We praten er straks weer toe. Man van Rolling Home. Schreeuwt in de agenda. Net stenen, maar erheen van het goede doel. Ja, Dirk Bron, collega van u, Alzheimer. En dat wie in zijn 4 stadium. Dat hij de hele moedige besluitnaam had om, nou ja, goed, om het grote lijden te voorkomen in ieder geval. Goed, er is een fonds hoe kwam en daar kun je heel in starten. Dat kun je sowieso ook losdwaan nog van dit concert. Maar je bent natuurlijk meer welkom om het feest nog te vieren met Rolling Home. Het is een muzikaal feestje, hè. Maar natuurlijk, Yield is meer als welkom. Ik ga naar de beelden. Jongens, welk nummer game dwaan? Nummertje van onszelf. Daar ben ik altijd voor. Ja. Hoe heet het? That ain't the way it goes. Live in Noordwing. Early spring had a blast of a gig. Now it's really played herself feeling sick. Crowd was raising hell if I'd ring the bell. For that time we're not feeling that well. Yeah, we got you a story to tell. 'Cause months later we're all still sick as hell. 'Cause beer makes you do such dumb things. I better be picking yourself.
Tennessee shine. It gave me true vision in the short timeline. Like a man with a spine, well I just can't decline. Woke up under that lonesome tree. Oh hell, it was inside the sea. No bird making that sound, it was the alarm. Sirens calling, coming up fast. Last night should have been a real big blast. But oh shit, where the hell do we go? Beer makes you decide stuff things. I better be picking his sexual strength. Well, everyone knows that ain't no way to go. What's bourbon, scotch, or Tennessee shine? And give me true vision in a short timeline. Like a man with a spine, well I just can't decline. Now we're running from the law in a mayor's car. So last night we didn't get far. Crashed near a lonesome tree right along the North Sea. Well, the only way out seemed the way up ahead. But we're no to hide, not even a shed. And now we're trapped like a fat woman in a water bed. Slow down, boy. Yeah, beer makes you decide some things. I better be picking these sexual strings. Well, everyone knows that ain't no way to go. What's the bourbon, scotch, or Tennessee shine? It gave me true vision in the short timeline. Like a marathon run, well, I just can't decline. Oh, we're all tied up, nowhere to go. Man, I was quite a show. Sitting in jail, and who's gonna pay the bill? Getting drunk didn't seem that bad. This night turned out pretty sad. Well, hell, what a fun we had. De Bilzens komen van Amelon en het goeie Nijs is speljaars is nog een aantal nummers. Maar eerst het Nijs. Als TN'er, typische Nederlander, wil ik met die lage hypotheekrente misschien wel oversluiten. Ja, daar zou je flink op kunnen besparen. Hé, stem van SNS. Maar, waar begin ik? Nou, bij het begin. In de winkel of op snsbank.nl kun je al binnen 1 minuut de oversluitcheck doen. Je had me al bij besparen. Ben ermee bezig. Direct weten of oversluiten loont. Heel normaal. SNS. Rij jij net als ik ook weinig in je auto? Ik heb nu Bundels, de voordelige autoverzekering voor als je weinig rijdt. Check jouw besparing op bundels.nl. Bundels met een Z. Geen haast, ik neem de tijd. Ik rijd relaxed, alle buren blij. Ja, doe maar lekker rustig aan, want een relaxte rijder maakt de buurt blijer. Buurtje happy. Maak ook je buurt blijer. Meedoen is makkelijk. Ga naar Veilig Verkeer Nederland. Bespaar op je autoverzekering met Bundels. Een initiatief van Nationale Nederlanden. Nu weekendactie bij Aldi. Zelfs Pampers Dry Pants tot 108 Hallo. stuks met wel 50% korting voor maar €21,50. En onze aanmerkknaller van dit weekend. Lees Superchips. Naturel of paprika grote zak van wel 250 gram. Nu met 30% korting voor slechts €1,15. Nog maar tot en met zondag. Dus tot zo. Natuurlijk, Aldi. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Aas is verder nog met Rachel Croft, hier live in de studio. En lekker de Bilzen, maar is het Nijs de provincie met Dieter Seijers. Het vierleppen, het keertsen en het reetrieden krijgen de komende jaren financiële stiepen van bouwbedrijf Dijkstra Draaisma, investeringsgroep FB Oranje Woud en de Rabobank. De drie partijen sponsoren het Keersboen, KNKB, het Fries Kleppersboen en de reetrieders van het topteam van het gewest Friesland. Savemaal koren de inkomst sletten van meerdere jaren. En voorzitter Tije Diek van het Fries Kleppersboen is op tuin hoe de stiepen.
Daar ben je heel wees mee. Het is voor ons een stukje verbetering van de financiële positie. Wij hebben ambities en daar kunnen we nog wat meer mee doen. En we zijn ook wees met deze drie sponsoren, want we denken dat dat heel goed past. Ultrarenner Hinke Skokker van Jestermaar houdt op met draven omdat ze beschuldigd wordt van het broeken van doping. Bij een controle in september dit jaar bij het NK in Winschoten zou een verbinden middel van wezen. De Atletiekunie had Skokker voor eerst schorst. Zelfs zei Skokker dat ze een onschuldig medicijn broekt had en dat ze net in de gaten hier dat net mocht. Dat ze er dan achterkomen, zoals die eigenlijk fastlijn had, nog niets, was er helemaal net van op de hoogte beste. Dus ik ga er nooit een dopingvoorlichting aan of zo. Ik ga er nooit iets van de Atletiekunie deel en ik ga nog nooit in je vertellen dat ik daar om voldwaan moet. En ik denk van dat is gewoon hartstikke naïef dat ze dat net wist. Maar ja, hoe moet ik dat weten? Ik bedoel, ik ga het nooit ergens lezen. Zei Hinke Skokker. Er komt in kwarten nog een hark zit en daarna wordt haar straf bepaald. SKS-skipper Harmen Brouwer van Langwaar die had een nice koetsje. Hij had de jonge Jan ombeen kregen. Dat is het IFKS-koetsje van Jelle Talsma van Watten. Die had er heel wat kampioenskippen mee hellen en zijn zoon Vonger letter ek. Omdat ze beiden net meer zielen, jouwen ze Harmen Brouwer de kans ermee te zielen. En die kist het eigen logge koetsje van Langwaar inruilje dat de laatste jaren hield hij onder oneindigen. Brouwer is uit te schroeven. Je denkt er wel zo aan, wat voor scootjes zo nou en wat zo nou een mooi skip was om ik succesvol mee wijzen te kunnen. Dat is daar natuurlijk in je van en dan het komt het op je taart. Dus dat is natuurlijk fantastisch. Klaas Kikstra van Frenscher is onderscheiden omdat er de oudste fietser is van de gemeente Waadhoeken. Kikstra is 100 jaar en hij fietst nog geregeld van Frenscher naar mijn naam en Haas. Hij had daarom van de gemeente en het Fietsersbond de Gouden Traper kregen. Die Gouden Traper is een wikselbokaal die de provincie beschikbaar steld had en die roleert tussen alle Friese gemeenten die het aan het landelijke project doortrappen maaidoggen. Ze wil senioren stimuleren zo lang en zo veilig mogelijk terug te gaan met het fietsen. Het waar dan. De loft is bruin, er is kans op rein, er zit een matige zuideestelijke wind en het is een graad als 4. Morgen eerst buien, letter wordt het droeg en dan komt de zinnen erbij en het wordt zo'n of 8 graden. Nu 20% IKEA Family korting op alle LED-lichtbronnen. Dus besparen? Wat let je nog? Ga voor 23 december naar de winkel of ikea.nl. IKEA. Iedereen slim. De oerval op de Blokhuispoort op 8 december 1944 is het succesverhaal van het Frieske verzet. Hessel de Walle schreef een boek waarin behalve de heroïek nou ook de tragiek in de levensverhalen van de oervallers in beeld komt. En zo'n oerval, daar moeten ze wel op praten. De meesten. Dat is natuurlijk geweldig, die oerval. Dat liep je perfect rond. Maar de rest van dan perfect rond. Snijntioen in Friesland ook. De oerval, 75 jaar. Slaap jij het liefst in een tentje of kies jij voor een designhotel? Doe je liever mee aan een obstacle run of sta je elke week op de golfbaan? Wie je ook bent, de nieuwe Renault Captur is perfect voor elke levensstijl. Ontdek de nieuwe Captur nu in de showroom of ga naar Renault.nl. En we gaan lekker terug met het muzikale feestje te vieren. We blikken ze nog waarom, of vooruit, ja, maar is. En waarom ik trouwens op prachtige mooie muzikale evenementen. De Rolling Home, dat draait al heel lang mee, 24 jaar. We hebben het alleen maar constateerd. Maar er komt weer een olieballenconcert aan. De 28e om correct te wijzen. Dan kun je intussen al kaarten verkepen. Ja, het wordt weer een dik feest volgens mij, of niet? Het wordt een dik feest, Willem. Ik heb weer vanmorgen heen op plattegrond van het theatersjongen. Ik zie dat de beneden is heel aardig volrent. Ja. Maar van verkeer. Dus dat gaat geweldig. Nou, we hebben 2 geweldige gasten. Pieter Wilkes en Anneke Dauma, die komen belangeloos. En die collega Roelof, die komt het presenteren. Dus, jongs, midjes? Midjes. Ja, Jelve sneutenmidjes om Jelve trein beginnen we. En het is tot een uur of Jelve zeizen. En dat ziet zo saai. We zijn zo brutaal best. We hebben zo'n 120, 130 bedrijven die snit zich omschreven zijn. Jongens, we bestaan maar één keer 25 hier. En het geeft van zo'n geweldig goed doel. Dus even onder de boezen en even wat zwarte. Nou, dat is nou even een afwachting. Maar als dat al een beetje slaagt, dan denk ik dat wij haar een mooi bedrag aan kunnen. Ja. Prachtig toch? Ja. En een mooie mix nog. En een fantastische medie. Iedereen moet komen. Ja. In het net.
Netjes jaskoen. Ja, nou, Knaap bloeske. Nou, ze maar net in de kwarte broek. Nee, hè? Maar voor de rest maar is het... Had ik wel wat. Ja. Ja. En Takamier, ben je al met Takamier bezig, Rolling? Wij zijn alweer volop dwaalde met Takamier, ja. Ja, ik probeer, wij proberen wat de grotere theaters, ik is te interesseren van u. En dat doen we dan, proberen we met een lokale bekende Frieske, zo gaan we naar Posthuis in Jereveen, maar Iris Kroes. En zo hebben we nog, we gaan naar Dokkum, Gerrit Breedler. En zo gaan we volgend jaar weer wat door de provincie heen. Je broezen van de energie. Wij broezen nog van de energie, ja. Dat is een mooie na hier van jij, Mac. Goed, kom straks nog een keer bij je met schaamteloze reclame met je. Want ik ben natuurlijk een geweldige evenement. Maar hier is weer naar Rachel Croft. Ze is dus weer even tijdelijk in Nederland op dit stuit. Ze is door dus mijn haar live album te releasen. How does it work with you? Do you do your own production for an album like that? Or is it that you let it do by others? So I work with a really cool guy called Johnny, and we work on the drums and the composition together. So, for example, I Said Wait, which I released in August, which you can hear online. That one was kind of a collaboration between us both, and I like to have a heavy hand in it. I like to... That's the reason I ask for it. Yeah. Well, I'm not an expert, but I'm definitely learning a lot each time I go. So I like to be heavily involved in everything that I do creatively. Are you learning from other albums? For instance, where you listen to something and that's a great sound. I wanna have my album in that sound. So what we sometimes do is we look through my favorite songs and go, what bits of those do you like? Yeah. And then actually you notice little things that are the same. So maybe some high synths over maybe the chorus or something, and you won't have thought about that because as you're just listening, you're enjoying it. But when you're really dissecting the music, you can hear, and then you can take little ideas and then string them all together and make your own sound. Yeah. Ze bemoeit zich, maar ze kennen we het liefst natuurlijk zo vol mogelijk met de plaats. Ze is wel een vaste producer, maar ze jet dan dingen op oren, albums horen, noemen ze het. Dat is een detail, dat past ik wel bij mij. En dan zei ik echt dat het zou op de plaat komen. Maar that live album is mainly covers, but do you still work on your own songs? Yeah, so the song I just did before the break, I've been working on, and then the song that I'm doing now is one that I've just finished. So it was really quick to do the live album because it was literally I sat down with a guitar and in one take, maybe I'll be honest, 2 songs I repeated once, but other than that, they were completely, live first takes, so they were very quick to record. So it didn't take a lot of time out of the recording itself, and mainly I'm working on my own original music and the compositions of that, putting Telecasters and Fender Rhodes on all my songs. The real deal. Yeah. Oh. What's the title of the song? So this next song is called We Are, and it feels like a very appropriate song to sing today. I'll let you... I can imagine. We're not going to talk about it, but our thoughts are about England. Dames en heren, wat er juist gebeurd is in Engeland. Daar gaat een protte zwaar genoeg. Let's sing about it. Rachel Croft. They were standing right at the end, flurries of dust that fell like snow. You tell me to listen, always the voice of reason, but I don't want to know, 'cause you don't know me, nothing at all. Drink till I feel nothing at all. I'm so tired of this state I'm in. I'm so tired of this mess we're in. We are. I'm so tired, where do we begin to change the world we are living in? We are. I dreamed of a garden, and it was drowning in shadows, and all of the leaves had turned to gray. Paint me an answer
that I could believe in, 'cause we can't live this way. Oh, and they don't know us nothing, nothing at all. Oh, when we take till there is nothing, nothing at all. Oh, I'm so tired of this state I'm in. I'm so tired of this mess we're in. We are, we are, we are, we are, we are. I'm so tired, where do we begin to change the world we are living in? We are, we are, we are, we are, we are. I know we are going down. We are, we are, we are, we are, we are. I know we are going down. We are, we are, we are, we are, we are. And there have been times when I have wished that I could see so far into the distance to find out where a road might lead. And there have been times when I have wished that I could fly right out into the world on some wings that I could buy. I'm so tired of this state I'm in. I'm so tired of this mess we're in. We are, we are, we are, we are, we are. So tired, where do we begin to change the world we are living in? We are, we are, we are, we are, we are. I know we are going down. Ooh, we are, we are, we are, we are, we are. I know we are going down. We are, we are, we are, we are, we are. We are, we are, we are, we are, we are. We are, we are, we are, we are, we are. Wauw. Goosebumps, thank you. En straks nog een nummer van Rachel Croft hier in de studio. Ga ik weer naar de Beals en ta. Jongens, lekker spelen dus op het eiland. Zodat dan hopelijk, dankzij dit optreden, ik nog eens wat vaker op een festival. Maar iets van studio, cd's en dat soort dingen. Heb ik nog ambities om de studio in te gaan? Nou, eigenlijk niet. Nee? Nee. Gewoon lekker spelen dus. Misschien in de toekomst wel, maar het is gewoon echt hobbymatig. En we willen inderdaad wel wat meer op het vasteland optreden af en toe. Maar. Ja. Maar goed, opnames helpen soms, hè? Opname, ja, we hebben dus een videoclip die draait nu ook op Omroep Friesland. Oh, dat is mooi. Ja. En gewoon mond-op-mond reclame. Ja, voornamelijk wel, ja. Precies, oké. Welk nummer gaan we doen? Sitting Here Without You. Ik ben er altijd voor. De Bilzen, live in Noorderwind. You could have told me you didn't care about me. You could have told me you were cheating kind. I'll be out on the town running around, seeing what else I can find. Instead of sitting here without you, with you on my mind. While I'm alone in the night, and I know you ain't coming back to me. There's a moon over me so bright, well it lights up my sorrow for everyone to see. You could have told me you didn't care about me. You could have told me you were cheating kind. I'll be out on the town running around, see what else I can find. Instead of sitting here without you, with you on my mind. Don't have to tell nobody how I'm feeling. Don't have to tell nobody how I cry.
or the other guy. You could have told me you didn't care about me. You could have told me you were cheap and kind. Walk me out of town, running around, see what else I can find. Instead of sitting here without you, with you on my mind. I'm alone when you're back, and I know you ain't coming back to me. There's a moon over me so bright, well it lights up my sorrow for everyone to see. You could have told me you didn't care about me. You could have told me you were cheap and kind. I'll be out of town running around, see what else I can find. Still sitting here without you, with you on my mind. Still sitting here without you, with you on my mind. Dankjewel. Hartstikke leuke band. Mensen, dat vond ik voor de voorn al. Maar ze bewijzen het voor mij. Ik weer de Bilzen hier live in Noorderwies. Een leuke band, hè? Ja, ik vind het lekker. Ik hoor er wel van een beetje swingend. Ja, de mast bewegen. De mast staan ze even zien straks bij de vlog. Ik heb al hier handjes die heen werken. Oh jee. Dus dacht ik, dat is wel leuk, creatief voen. Ach, Sakrea. Daar en zelfs... En ik jij zelfs geruchten dat toen Christ gedicht hier is. Ja, nou, ik ga naast naar Dokkum. Ja. Bij de gezusters Draaisma. Ja. En we gaan even naar Joris. Maar ik dacht, nou ja, om toch een beetje in de Christstemming te komen, ik ga een gedichtje meenoemen. Oh, we zetten die aan. Vader Chris, ben je hem hier? Ja, ken het. Jij Azisch. Nee, Azisch, ik ben eerst naar Rachel, maar dan kun je al vast even geestelijk voorbereiden. Ja, maar dit ben ik nou al. Nou, geen steen. Dames en heren, camera, hebben ze goed in beeld? Goed, Chris, ben je hem goed in beeld? Maar die Chris moet zich ophouden. Nee. Oké. Mag ik die microfoon van die vers horen? Ja, graag. Dames en heren, een kerstmoment in Noorderwien Live. Ik ga de Chris Blues nog net, maar van mij dit gedicht is clear. Dan ben ik helemaal in Chris weer. Het gaat al hier om vrede. Oh jee. Maar ja, wat is het dan? De grootste wens van ieder kind die zijn pad hier op aarde vindt. Een volwassen als model zorgt vaak zelf voor menig ruil. De gevolgen hebben een taak. Kijk en vind de oorzaak. Daar is de sleutel, dat is het begin. Respecteer uzelf en roep ik bemin. Ik bemin mijzelf, ik bemin mijn naasten. Ik bemin de wereld en laat haar onthaasten. Herinner uw eigen innerlijke kind. Want daar is waar de vrede echt begint. Ik ben helemaal in Chris weer. Mooi. Dank u wel. Alsjeblieft. Regina, wie dat? Brengt me bij Rachel Croft. Silly, weird question, but we have some Christmas trees here. What's your favorite season of the year? Are you ever fun with the Christmas or just like the summer? Well, I like them all except after Christmas, before spring. That bleak midwinter. Raining, cold. Nobody wants to do gigs. Nobody. It's dark. That's the baddest period of the year. Everything is like the trees are dead, and it's just that's my least favorite. But everything else, they all have their own qualities that I like actually. Yeah. Live album almost out. Then working on an album with your own songs, writing. Is that a hard job for you to write songs? Definitely. I think it helps when I'm not happy when I write songs, but I'm happy at the moment. So not many songs are coming. So it's good. Right. But yeah, so the cover albums were something that I could kind of do in the meantime as well, because I'm running low on the new tunes to do. And I'm hoping that'll change over the next few months or something. But yeah, you can actually order this on rachelcroftmusic.com/shop. Yes. So yeah, and they'll be out as soon as possible, and I can sign them and everything for you. Oh, perfect. But I saw a brilliant cover of La Vie en Rose. So that's track 1 actually. Okay. So you can see that on YouTube or on my Facebook page. That'll all be available. So I wanted a little taster for people to see. But the video behind that is actually from my vlogging, because I do behind the scenes vlogs for people who donate to my music.
Rachel Croft Music. Yeah, exactly. Rachel Croft Music. Hashtag. No. We try to promote you because we like you very much, your music, your voice and everything. Are there on that album all covers like La Vie en Rose, songs like that? Well, not. I mean, there's a variation. So I've got things like You to Me Are Everything, which I played last time. Yeah, you did it here. By The Real Thing. I've got Careless Whisper by George Michael. I've got New Shoes by Paolo Nutini. I've got My Love Is Like a Red, Red Rose, Caledonia. So I've got a whole load, but the list of it is on the website, but there's 13 of them. And I'd like to play you another one from the album. This is track number 3. This is Let's Stay Together by Al Green. Studio is yours, Rachel Croft. I'm so in love with you. Whatever you want to do is alright with me. 'Cause you make me feel so brand new. I want to spend my life with you. Since we've been together, loving you forever is all I can see. Yes, let me be the one you come running to. I'll never be untrue. Oh, let's stay together, loving you forever. Whether times are good or bad, be they happy or sad. Why some people break up, then turn around and make up. I just can't see. Yes, you'd never do that to me, would you, baby? Staying in love is all I see. Oh, let's stay together, loving you forever. Whether times are good or bad, be they happy or sad. We ought to stay together, loving you forever. Whether times are good or bad, be they happy or sad. Times are good or bad, be they happy or sad. Thank you. Every time you hear you sing better and I'm more impressed. I'm very serious. Dames, thuis op een computer weet ik volgen Rachel Croft Music. En dan is het album, it's gonna be a great Christmas present, isn't it, your album? Well, I really hope they arrive in time, but I'm going to endeavour to try and get them across. Yeah. Can people also buy as a digital? Thank you for reminding me. No, it's only going to be physical, and the reason why is because the license is quite expensive if you want to do it digitally. So I'm just doing a little CD, but you are able to put it into your laptop if you've got a disk drive, and you can put them online that way. Or not. If people want to have it, they have to buy it op haar site. I'm now talking Frisian, Dutch and English. Dat is erg verwarrend van de man van Jen 50 staat er. Thank you.
And I hope it's going to be a success. And good luck with the writing of your new album. Thank you. Dank u wel. And Merry Christmas. Merry Christmas, yes. Rachel Croft, music.com. Isn't it? Hashtag Rachel Croft. Oké, hartstikke mooi. Te gek, wat een stem jongens. En Steendam, dat leidt in Grange. En dat is er nog optreden bij Peter. En Douwe, wat weet ik wat Peter, waar werken we bij? Peter en Leni. Peter en Leni. Ja. Oh. Het is een lied huiskeer, orkestje, concertje. Nee, het is een kerstconcert met iterij, alles op en rond. Zeg maar. Peter Leni, dat is wel een begrip in de folk en de singer-songwriter braad. Steendam. Nou, dan krijg je Rachel Croft live dus. Dankjewel, Douwe. Oh, nou, even kwart, maar er komt hier nog één weer om te vertellen. Want die Mick Jagger, zijn broer, Chris Jagger, die komt weer naar Nederland en ik weer naar Friesland. Dat regelt toe al, hè. Maar wat ga je hem nou doen? Nou, dat je ervoor zijn, voordat ze hier binnen, komen ze in, bij Bobby in Zaal. Ja, in Zalenskaaf. Ja, Zalenskaaf. En iedereen die kan, tenminste, kan op een kaartje, VIP-kaarten bestellen. En kan lekker mee eten met Chris Jagger, dat zo dicht bij je kan komen. En scheelt 10 miljoen met zijn broer, dus dat ben ik wel. Nou, waar weet je. Kom er maar eens even weer om nog eens even te vertellen hoe dat komt. Want hij komt direct spelen trouwens. Dat vind ik hartstikke leuk. Dankjewel, jongen. Dankjewel. Ik doe nog even een keer achter de bar. Ja, ik ben er even wel. Want de drie heren van Rolling Home zit je nog. Die maken aan weer drok verder. Want die gaan natuurlijk drokke levens. On tour, altijd spelen. Maar even zoals je terug Willem. Hij is dus mooie poster. Oh, camera. Ja, Herman, cameraman. Even inzoomen. Ik beloofd. Zo, even inzoomen. Ja, voor de mensen die het beeld beha. En voor de radio King Wars is het oliebollenconcert 2019 van Volko Rolling Home is 28 december in het theater. Maar we er nog wat aan toevoegen? Nou, ik zou net zeggen dat er nog wat aan te voegen is. Wij hebben eens bij SDN, we hebben de maaiwerking gekregen, het traint hartstikke goed, het verkeer. Dus en de meeste kaarten nog altijd bestellen bij www.theatersnee.nl. Onder sale binnen ik nog natuurlijk kaarten. En dan voor de rest ik wil wat Sipke nog wel even een onvulling heeft. Ja, heel kwaad, want wat zit er haast op? Ja, nou, we hebben nu een onvulling. Wij verwachten je Alex nog van het publiek een heel mooi cadeautje. Ja. Dus we vragen iedereen hoe de hele wereld om te stemmen op Friese Muttens in de top 100 van Omroep Friesland. Go! Dan ben we helemaal gelukkig. Go voor het successen en de top 100. Nou goed, daar ben ik neutraal in. Maar succes! Dankjewel. Top 100, komen we straks ook nog te spreken. Dat is een mooie actie, echt voor de oren. Ja, net alleen de VM, dus dat komt wel goed. Maar je kan echt op Rolling Home stemmen. Man, succes. Dankjewel. Weekend Night Nice. Graag en dadelijks. Verleden jaar wie dit de nummer 15. En dit wie de nummer 61. Maar hoe maakt de list van 2019 eruit zijn? De 100 grootste Frieske hits in de goede volgorde. En die volgorde, die bepaalt sto. Jou is 10 top 5 op friesketop100.nl. Friesketop100.nl. Stem Oris Die Au en maak je kans op de originele Frieske Top 100 Jukebox. Friesketop100.nl. Bij Jumbo hebben we niet alleen het grootste kerstassortiment ooit. De kerstdagen beginnen ook nog eens extra voordelig met onze feestelijke aanbiedingen. Zoals onze pitloze witte druiven, 1 + 1 gratis. En zalmfilet, schaal van 270 gram, voor €5. Jumbo wenst iedereen een geweldige kerst. Snijn in Bureau de Vries. Scheveningen Radio with a message. Oud-Ljouwer Meindert van der Meulen had uniek audiomateriaal van de Sterke Jerke. Dutch Sailing Raft, Sterke Jerke 3. Omroep Friesland krijgt het materiaal om er een documentaire van te maken. Dat het naar buiten komt, dat vind ik wel heel mooi. Voor de luisteraar, ook met name in Friesland. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Hey, wijsneus. Welk land werd dit jaar officieel erkend als belastingparadijs? Test je nieuwskennis met de huiskamerquiz op oxfamnovip.nl. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Lieselot Thomassen met het NOS-journaal. De politie gaat ervan uit dat de uitgebrande auto die gisteren werd gevonden in Duivendrecht inderdaad de vluchtauto is die werd gebruikt bij een dodelijke schietpartij in Amstelveen. Aan het eind van de middag werd daar gisteren een man van 39 doodgeschoten in zijn auto. Op de achterbank zat een kind van 4 dat ongedeerd bleef.
De politie gaat uit van een gerichte actie en vraagt of iemand informatie heeft over het slachtoffer. Daarnaast roept de politie mensen op zich te melden als ze de vluchtwagen hebben zien rijden of dat ze eerder al iets verdachts hebben gezien op de plaats in Duivendrecht waar de auto werd gevonden. De Britse premier Johnson is op Buckingham Palace op audiëntie geweest bij koningin Elizabeth na zijn grote verkiezingswinst. Johnson heeft de koningin onder 4 ogen om toestemming gevraagd voor het vormen van een regering. Zijn conservatieve partij behaalde de absolute meerderheid bij de parlementsverkiezingen van gisteren. Na het gesprek met de koningin keerde Johnson terug naar zijn ambtswoning, waar hij naar verwachting vanmiddag een toespraak zal houden. Op station Amsterdam-Sloterdijk is 1,5 uur geleden een man opgepakt die in een trein dreigde met een explosief. Het station was enige tijd ontruimd. Het explosief is niet aangetroffen. Reizigers werden op afstand gehouden van het station. De man die terecht staat voor het doodschieten van de scholieren Humera is veroordeeld tot 14 jaar cel en tbs. De 32-jarige Bekir E. schoot zijn ex-vriendin een jaar geleden dood in het fietsenhok van haar school in Rotterdam. E. had een contactverbod omdat hij Humera en haar familie al maandenlang stalkte en bedreigde. Daarvan had de scholieren ook aangifte gedaan. Uit onderzoek van het Pieter Baan Centrum kwam naar voren dat E. lijdt aan een ernstige persoonlijkheidsstoornis. De straf pakt lager uit dan de eis van 20 jaar en tbs. Dat komt doordat er volgens de rechtbank sprake is van een impulsieve actie en niet van een vooropgezet plan zoals het OM zei. Het weer, veel bewolking met geregeld regen of motregen. Het is 4 tot 8 graden. In de loop van de dag trekt de wind weer aan. Het weekend verloopt wisselvallig met veel wind en het wordt dan 7 tot 10 graden. Dit was het NOS Journaal. Als is het 12 uur van Noorderwind Live. Met Kees Haak, ja, de zoon van. De Beatles zal ik nog optreden en we hebben Blue Sunday hier in de studio. En dat is Belgisch-Fries roots duo. Dit alles en nog veel meer straks na de reclame. Wavertje in het Neffers Dij, een complete kriesbeam. Omroepfriesland.nl/kriesbeam. Inspiratie en handige tips van Intuin viest op terrasentrends.nl. Bij Terras en Trends viest sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en fabieltuin. Rond 50 verkeerpunten toch heel Nederland. Shop voor een dealer bij Dij in de buurt op terrasentrends.nl. Door te vragen vind je verbinding. Wie geef jij een tweede kans? Wat wil jij aan God vragen? Wie mag jou troosten? Aan wie geef jij liefde? Vraag ook. Bestel de gratis gesprekskaarten op eo.nl/alsjegelooft. EO, als je gelooft in echte gesprekken. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrasentrends.nl. Op zoek naar het perfecte cadeau? Parfum, make-up, skincare, cadeaus voor haar en voor hem? Je vindt het bij Easy Paris Excel en op easyparisexcel.nl. Slaap jij het liefst in een tentje of kies jij voor een designhotel? Doe je liever mee aan een obstacle run of sta je elke week op de golfbaan? Wie je ook bent, de nieuwe Renault Captur is perfect voor elke levensstijl. Ontdek de nieuwe Captur nu in de showroom of ga naar Renault.nl. Nu 25% korting op bijna alle geuren en geurensets bij Easy Paris Excel. Omroep Friesland. Het is weer vreten beetje, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede bedrijf van het muzikale dwarsplein van Friesland. Welkom in ieder geval via radio, televisie, internet, op wat voor manier ook. Of bij de verhelling, het kan mij net veel schillen. En met al je bij mij krijgen. Ik ben alweer in Chris weer, dames en heren. Het is een mooi Chris BM hier. En dan hoor ik hier natuurlijk Meeskenuts. 2 achter de bar, want Rolling Home is alweer onderwijs naar Snits. En die hebben we mooi inwisselen van Wiebe Koostra. Die had het altijd druk had, nevens mij. Joert ik weer? Ja, Joert, ook lekker bezig. Altijd met de productie doen. Want haast onderwijs naar Amsterdam of net? Ja, morgen hebben we het jubileumconcert van de Kast, dus ik maak nog naar mijn
grote vriend en compagnon Johan Koster. En wat spulletjes in huiswisselen gooien en dan richting Amsterdam. Ja, maar morgen is dat jubileumconcert, hè? De budget dat je van de Miguel aan het opbouwen binnen. Techniek zit er een beetje al in, ja. En morgen we al een puntje. Bij producties, hè? Ja, wel hartstikke leuk. Prodo vergaderen van de vorige valt daar. Nee, voorbij. Okay, mooi. Dan gaan we de kast horen. Daar maken we straks nog wel reclame voor. Maar morgen dus in AFAS hun 30-jarige jubileum. Maar Wiebe, maar wat ik altijd heel kwart nog even op sci-fi ha. Hoe is het? Is er nog nice? We hebben helemaal bij de gemeente zitten. En daar zit gelukkig er steeds een beetje meer en meer beweging in. Dus toevallig inderdaad, we hebben het hier van een vader nu hoorn, hè, maar daar hakt inderdaad helemaal om mee met Waan de West. Dus ik heb een hele mooie grote kaart mee, een A0 en er is dit van alles op qua mogelijkheden. Dus, maar ik heb wat terug en het is weer gewoon in het Groene Sterrengebied. Het zit weer in het eigen, klopt. Ongelooflijk, wat een verhaal. Ja, ik heb een boek geschreven. Ja. Heel dik boek. Doe maar nou eens. Maar daar ben je net voor. Maar er was ook nog iets met awards en publieksprijzen en weet ik wel even net. Want bij mij zit ik Marianne Kleinster. Want wij zullen mensen bij in de Pop Awards presenteren, Marianne. Ja, dat begreep ik. Dit wordt wat? Nou, dat werd... ik begreep dat het ook rechts volle wist als ik. Dus, Ja, maar doe hast een talent, ik net. Oh, nou, dat scheelt. Dus het size, dank. Dus we gaan lekker op u steunen volgende week vrijdag. Nou, dan moet ik dan wel speakbriefjes hebben, want die heb ik nou net. Daarom steun ik nou op Wiebe qua informatie. Ja. Want die had zijn speakbriefje erbij. Maar inderdaad, dat gaan wij wel. Een orenweek is er een Open Up Live extra. Ja. De Friese Pop Awards. En die gaan wij uitrekken. Ja, goed. We praten straks nog even over. We moeten straks ook nog over die kickboxwedstrijd van verleden week. Oh, geen, ja, ik ben je net wijd te slaan. Hè? Nee, letterlijk net. net. Oh, wat grappig. Ja. Dus. Doe eerst een eerste. Ja, gewoon een kickboxen. Het komt je wat letter binnen. Maar du hast een beetje gemeen spelen, Jerk? Ja, nou ja, ik heb verlen op strafpunten. Wat is die in? Ja, iemand is in Holleslijn. Nee. Ja. Maar bij kickboksen mag toch in elkaar slaan? Of net? Wie oorspronkelijke plan ik. Ja, maar ja. Dat is het op een manier zat net mooi. Even de regels veerten. Misschien. Gaan we het straks doen. Leuk, dat is het beste. En wie ben ik leuk? Ja, maar er komt van alles hoor. Na week de Pop Awards. Ja. Met al die dingen dat ik met mensen nog op stemmen kennen. Ja, we hebben de Talent Award. We hebben van de Varen hebben een hele grote run die met al die professionals uit het workfield hebben onschreven van ja, waar vind je hem nou wat thuis past in de Talent Award, in de publieksprijs. In de popprijs zelf, hè, dus waar had dit hier het meeste voor in algemene zin, dus het kan instelling, een festival of een wezen, kan alles wezen. En we hebben natuurlijk de Bandlefprijs nog, hè, daar hebben we werken met de provincie Friesland. En dat is echt de act waar het meeste dit hier voor de Friese talig budget heeft. Straks, maak je bekend op waar stemmenkist voor de publieksprijs. Ja, via de site van de Omroep gaat zometeen de stemtool los. En die gaat dat 9 weken vreed ta. Dus meestal kan tijdens IPNM zelf ik nog fysiek nog terug in mijn stemmen. Dus we kunnen ook nog een leuke uitsturing van meisjes is, maar dat we om 4 minuten zeggen van waar gaan we nek en nek of kaprenners. En de oren, de treien, die binnen eigenlijk al, dus nog natuurlijk topgeheim, maar die binnen al bekend. Dus, maar die awards weer alle 4 uur, dus 9 weken 3 keer. Daar komen we straks op, want wij zijn bekend water op waar stemmenkist. En er is nog een verkiezing, dat is ook wel leuk trouwens, maar die is bij 3 voor 12, dus de beste song van het jaar. Dat is ook hartstikke leuk. Zeewolf wie het verleden hier trouwens, die het won. Geweldige band, die er is op de klaai wen het volgens mij. En er hele mooie songs schreeuwt. Intussen ik net Boetland al best binnen, dus dit keer hartstikke goed. Maar dit hier, en show dan even op de site van 3 voor 12, is de beste Friese song. En ik gaat er net over de talen alleen, maar ik bedoel het Friesland, wij kist er nog op stemmen. Straks de publieksprijs. Misschien wij komen het aan, slaat Marianne mee in elkaar, dat maar ik weer net ha. Ja, dus Joost een beetje gramietig. Komt wel goed. Ik geef naar de Bilzen, man. Want het is lekkere muziek. Dus, en dan wel lekkere muziek en leuke bands in de studio ha. Wolf ik ze volle mogelijk. Dus welk nummer geef je dan? Call Me The Breeze. Van het J.J. Cale. Exact. Ik ben helemaal voor. Ik ben een enorme J.J. Cale liefhebber. Maar nou live vertolkt. Door de Bilzen. Live in Noorderin.
change in the weather. Ain't no changes in me. I don't hide from nobody. Nobody's hiding from me. Oh, that's the way it's supposed to be. Well, now I got that green light, baby. I gotta keep moving on. Well, now I got that green light, baby. I gotta keep moving on. Well, I might go out to California, might go down to Georgia, I don't know. Well, now I dig you Georgia beaches, makes me feel right at home. Well, now I dig you Georgia beaches, makes me feel right at home. But I don't love you, no white woman. I can't stay in Georgia long. One more time. Well, now they call me to breathe, 'cause I keep blowing down the road. Well, now they call me to breathe, 'cause I keep blowing down the road. But I don't love me no white woman. I can't stay in Georgia long. Straks nog een nummer van de Beelden en dan met de reis weer richting Boord, Ameland gaan. Maar ik hoop wel absoluut dat ze weer omkomen. Ik ga naar het volgende duo, staat op Kleer. Ze had trouwens een hele mooie foto hier van Del zetten van een hoen en een knuffel. Zet ik hem er even bij de radio van, dan zie je het net. Die foto jet bij het duo Blue Sunday. En dat is Welmoed en Patrick, moet ik eigenlijk zeggen. Ja. Op zijn belletjes. Ja, mag hoor. Hoe is het met jullie? Goed, prima. Even over die foto die jullie neerzetten. Ja. Is dat een vaste... Dat is enkel voor dat één nummer. We hebben een nummer geschreven over mijn hond. Vanuit de hond, hoe hij zijn dag doorbrengt met mij. Wat hij allemaal doet met mij. Ja, prachtig beest. Ja, ongelooflijk. 3 jaar en een paar maanden. Komt uit een asiel, is nu 2 jaar bij mij. Snowy is het. Prachtig mooie witte hoen. Welmoed, hoe is het met hem verder? Ben je met protten? Ben je met protten met noemers bezig? Maar hij is wel leidje, hè? Ja. Een rare vraag? Ja, door heeft wat lezen vanzelf. Nee, maar we zijn wel bezig. We zijn heel tijd wel bezig. We zijn met mijn eigen nummers bezig aan het schreeuwen. En we hebben even een skofje Stellijn. En ik ben nou dwaande nog maar die tweede EP, want die hebben dus natuurlijk ik heb een Stellijn. En één nummer, we hebben alles opgenomen en één nummer die zou helemaal net zien. Dat die hebben we helemaal verbouwd. Nou, soms viel het net goed en dan schuurt het en dan... Hebben we helemaal verbouwd en die moesten ze opnieuw instuderen worden. En die zullen we nou komende waars opnieuw opnemen. Ja, zo gaan die dingen. Studio en nou ja, dan hoop je dat er ergens in februari helemaal klaar is. Want dan moeten we een montage mixen met de hoes kunnen maken. Ah, en je moet goed houden. Je bent fanatiek en maar heel correct, volgens mij. Ja, we zijn wel verschrikkelijke kritisch. Ja, nou ja, goed, dan had hij zelf dan uiteindelijk ook bij mij. Maar als hij dan uitkomt, kijk me voorstellen, ik beter een maand later, dan denk ik dan dat je de ding dan op een plaats zetten waar je net achter staat, toch? Nee, en het week nog een eigen nummer. Daar werden we in het begin heel enthousiast over. En dus dan is het wel een beetje frustrerend of confronterend om te zeggen van, ja, maar het komt net oers zoals het bedoeld is. Dus de hele boel op elkaar en opnieuw. Dat neem je een creatief proces. Zelf ik nooit weer naar die cd. Nee, dat mag toch net? Dat is de bedoeling. Nee, dan mag je al een beetje grutske bij. Goed, leuk dat we er binnen. Je begint 3 nummers doen in totaal. Nou, eerst 1. We beginnen mee. We beginnen met Snowy's Song.
En ik ben dan Snowy. Dus ik zong vanuit het eegpunt van de hond, zeg maar. Patrick zijn hond. Patrick zijn hond. Wat zeg je? Die zit nu voor de tv? Ja, die zit voor de tv. Slaat hij aan als je hem roept of niet? Ik denk het niet. Het zou zelfs luisteren niet hoor. Ik vind het mooi om te binnen. En ja jongens, het creatieve proces, het is voor de meeste muzikanten altijd hetzelfde. Van die wrakselpartijen. Maar als hij er dan is, de plaat, dan zult ik een hele mooie wijze. Mooi om te binnen. Dat gaat door de Hoenders. Live in Noorderwien. Blue Sunday. With my wet nose in the morning against his sleepy face, with my tongue of midnight blue and my moving deep brown gaze, with my big white fluffy tail wagging merrily to and fro, I tell my pal it's time to take a stroll. Now he's sipping his coffee as he's munching on some bread, while I'm in the garden sniffing out the wet. Once inside again, I'll let him clean my eyes. I feel like a prince getting ready for a ride. We get into the car, ride slowly out of town. When we get to the woods, we already hear the sound of cheerfully singing birds in early morning fog. That's why we really love that time to take our walk. I sniff at a fallen branch and I pee against a tree, when I suddenly smell the rabbit, wishing he was free to chase it down the lane through miles of molded logs. Yeah, that's what it's like when my pal walks his dog. Home after an hour, my pal will take his shower. I stroll along to see that nothing will go wrong. When of his dressing I approve, from the top down to his shoes, that's when my pal and I get into our daily groove. All through the day, he really tries to please. He offers me a cookie, even gets down on his knees. Sometimes he does get humored, but most times he does not, 'cause I'm the boss in case he just forgot. Evening now has come, the time for us to eat. He gets into the kitchen and cooks me the finest meal. Sometimes I eat it all and proudly report it in. Then after dinner ritual can begin. From my own stack of bats, white bear's his favorite choice. I take it outside, lay it down without a noise, like a cannonball shot. I then suddenly start to race, my hair, lips, paws and tail swinging wildly without grace. Night time inside, I beg for a snack, he tries to hide. A last outside walk for my pal and his dog. I follow to the bathroom to check out the things he'll do. Then he finds his place to sleep, and that's just what I'll do too, until my wet nose in the morning against his sleepy face, with my tongue of midnight blue and my moving deep brown gaze, with my big white fluffy tail wagging merrily to and fro, I tell my pal it's time to take a stroll.
Welmoed en Patrick die in het België door de Friesland, maar dat mij wel duidelijk wezen. In ieder geval hun praten hier en ze zijn waande dus met hun tweede album. Die komt nog uit, die mag nog kleermaken worden, maar ze jou er al vast een verwapperhoeken van. Ze hieten dus Blue Sunday en straks na de break dus nog 2 nummers. Ik ken een man, ja, die zien hij natuurlijk vroeg van in Nederland weer. Ik had toen meneer Haak, Nico Haak. En hij leeft helaas net meer, dus ik kon per hier liet verstaan. Maar zijn zoon toch wist wat, ik doe iets met die legacy nemen ze dat ze weer, de nieuwe lidmaatschap van zijn heid. En ik ging als Kees Haak de wereld terug. Goedemiddag, welkom meneer Haak. Goedemiddag Friesland en de rest van de wereld. Leuk dat je er bent. Hey, wanneer kwam jij op het idee van ik ga iets met toch dat muzikale doen, wat je vader natuurlijk had? Ja, ik ben 4 jaar geleden heb ik de sprong in het diepe genomen. Daarvoor was ik altijd al met muziek bezig, maar zoals wij dat altijd mooi zeggen, tussen de schuifdeuren. Ja. Maar het bloed kroop toch waar het niet gaan kan. En in het land op de bühne staan en daar het feestje maken en de mensen een leuke avond bezorgen. Dat is een kick, die kan ik met geen pen beschrijven. Wat was de aanleiding om op 4 jaar geleden om die stap te maken? Toen werd ik 40 en dan liep ik een beetje wat moet ik nou? Ja, nou ja, goed, luister. Ik wil graag nog wel eens wat beleven. Had je zo'n saai leven? Nee, helemaal niet. Nee, ik denk van... Nee, maar om nou meteen te zeggen van dit is... rock'n'roll? Nou, ook dat nog wel. Maar, ja. Maar om nou meteen te zeggen van dit is wat ik wil totdat ik tussen 6 plankjes lig. Nee, ik wil nog inderdaad wat rock'n'roll in mijn leven. Ja. En 4 jaar geleden is de eerste single uitgekomen op de sterfdag van mijn vader. 25e sterfdag van mijn vader. Ja. En sindsdien is het een rollercoaster geweest. Ja, is het echt achtbaan? Ja. Van links naar rechts, grote feesten, kleine feesten. Feesten waar je op komt draven, waar iets niet goed gegaan is, waar 5 man zit in de zaal. Ja, ken je dat? Ja. En die zijn eigenlijk nog moeilijker als een volle zaal. Ja. Dus ja, en we zijn weer bezig met een nieuwe single. Die komt begin januari uit. Dus een carnavalsliedje. Ja. En zo timmeren we lekker aan de weg. En waar eigenlijk moet je het zo zien, waar pa gestopt is onverwacht met straten, heb ik het de steentjes weer opgepakt en ben ik mijn eigen weg aan het plaveien. Oh, wat een mooie beeldspraak. Ja, hè? Ja, ik word er gewoon helemaal... Ja, nee, is mooi. Hij is mooi. Die gaat in een tegeltje aan de water. Komt er goed, jongen. Ja. Mooi, straks praten we verder, maar, want je gaat straks een nummer van je vader doen, maar eerst eentje van jezelf dus. Ja, de meest recente, dat is Ieder Weekend. En die is 10 september uitgekomen. En die hebben we toen live gedaan op de Grote Markt in Delft, waar we vandaan komen. En dat was live op televisie bij Omroep Max, dus dat was een super lancering. En dus ik ga dadelijk eerst de meest recente doen, dat is Ieder Weekend. En daarna ga ik nog een knaller doen van Senior. En dan heb ik ook iedereen nodig die hier, inclusief de regisseur en de geluidsman. Die gaan ze gewoon dwingen, wat dat betreft. Gaan ze gewoon dwingen. Eerst jouw nieuwe single dus. Ja. Dames en heren, hier is hij, Kees Haak, live in Noorderwind. Yo! Het valt niet altijd mee om elke maand weer rond te komen. Ik weet dat ik moet werken voor de kost. Een huis, een nieuwe motor en af en toe eens lekker stappen. Het einde van de maand ben ik weer los. Dus ik ga ieder weekend langs de kroegen en de zaden. Ik doe mijn best, verdien wat extra poen. Dan zing ik daar mijn liedjes om de mensen te vermaken. Ik zou het liefst niks anders willen doen. Ieder weekend vind je mij weer in de kroeg. En niet voor de drankjes, want die had ik al genoeg. Ik zing met hart en ziel, ja dan voel ik me goed. Ik kan er niets aan doen, het zit gewoon weg in mijn bloed. Ja, ieder weekend vind je mij weer in de kroeg. Tussen de mensen, soms wordt het 's morgens vroeg. Het is hier gezellig, heel de zaal gaat heen en weer. En maandagmorgen, dan zien we dan wel weer. Zo gaat het heel wat jaren, maar het gaat me nooit vervelen. Ik heb het goed en leef niet in een droom. Ik heb mijn huis, ik heb mijn motor en mag overal nog spelen. In de kroeg, nee, voor mij geen Ziggo Dome. Ieder weekend vind je mij weer in de kroeg. En niet voor de drankjes, want die had ik al genoeg. Ik zing met hart en ziel, ja dan voel ik me goed. Ik kan er niks aan doen, het zit gewoon weg in mijn bloed.
de mensen, en soms wordt het 's morgens vroeg. Het is hier gezellig, heel de zaak gaat heen en weer. En maandagmorgen, ha, dan zien we dat wel weer. Ja, dat mag geklapt worden, dames en heren. Kom maar, omhoog die handen. Ja, gezellig. Ja, ieder weekend vind je mij weer in de kroeg. Tussen de mensen, en soms wordt het 's morgens vroeg. Het is hier gezellig, heel de zaak gaat heen en weer. En maandagmorgen, ha, dan zien we dan wel weer. Woe! Dank u wel, dank u wel, dank u wel. Kees Haak en straks dat er nog een nummer en dan we dat een hele verneemde vanwege zijn heid. Ik sta weer achter de bar. Ja, we zijn met de Pop Awards bezig, nominaties, publieksprijzen. Ik geloof Marianne en Wiebe, je hadden de taken wordt verdeeld. Dat hebben we even verdeeld, even tactisch verdeeld. Waar beginnen we? Zullen we bij de publieksprijs beginnen? Ja, en daar kan dus nog na weekend ons vreten Jan op stemburen weer. Dat live tot echt tot in het sturing kan mensen stemmen op de 10 nomineren van de publieksprijs die Marianne. Een roffeltje krijgen. De drummer van de Beeldseninternet. Nou, komt-ie! Nou, de publieksprijs, de genomineerden binnen. Deep Grooves. Admoran. Deep Grooves is de mooiste plaatperserij uit Leeuwarden, hè? Ja. Maar we dat even... Ja, hij is de duider. Wat vertellen? Platenperserij hier in de gevangenis. Zeer succesvol. Ja, gaat heel goed. Wist ik nog wat ze over Admoran? De gekke metalband hebben we les live hoor. Ja, de jongens uit Rostaart maken. Hè? Vroeger als Litsie begonnen onder andere namen en ze werden nu meestal volwassener muziek. Ja, goeie band. Tweede nominaire is Sci-Fi. Was daar nog wat tussen? Ken net. Tak meer in Loud. Gewoon weer op de orde stek. En daar zult Griffin wel eens een krantartikel of een omroep-item ook in. Simmerdice, dat is de vierde nominaire. Nou ja, natuurlijk. Drachten. Vanuit Lawaai, het mooiste festivaltje. Zo'n vlogs er altijd en zo. Hartstikke leuk. Nee, maar het is absoluut leuk. Into the Grave. Ja, metal, fantastisch, nog steeds midden in Ljouwert. Een geweldige prestatie toch? Ja, Paul van Berlo zien metalfeestje in. 3 dagen inmiddels met dubbele podia, dus dat ontwikkelt zich hartstikke goed toch? Promised Land. Ja, ik duidelijk mooi feest. Het eerste dancefestival wat we in Noord-Nederland hebben, grootschalig. En behoorlijk grootschalig, ja. Echt van groot publiek. Dokkum Open Air. Ja, dat spreekt voor zich. De eerste naam ben trouwens wel bekend worden trouwens. Ze gingen lekker terug, vind ik knap, ja? Ja, vorig jaar is natuurlijk echt top. Die in onder andere trots een headline, dat is King Diamond, de huisvest nog in de al. En daar hebben ze klauwen van werk, of we klauwen van werk, of onhoorn. Dus dat is gunnen de jongens heel bot dat het dit hier weer terug hier. Ja, goeie sfeer. Stuart Ensa. Ja, een goeie band. Stuart Steekstra zijn club. Balpiekje. Ja, Hok de Protter met de Hoenekop zien we samen. Hij maakt het mooie festjes, goede muzikanten bij. Er zit een goede kop op. Ja, heel erg. Hij had het vroeger heel zwierhoorn. En mooi dat die jongens zich muzikaal zo uitdrukken kennen. Zeker. Onder andere Ekman Bal is er andere natuurlijk. Maar die zien die besteden. Ik ben zijn eigen project. Mooi man. Dan heb ik nog 2 nomineren. En de ene lijst is 3 voor 12. Ja, ben ik altijd voor. Schreeuwen zich helemaal de pleuris. Hoe alles wat in Friesland gebeurt. Foto's, festivals, spin oeral. Dieppe boegen, ben al je vrijwilligers. Vind ik echt een geweldige prestatie wat ze doen. Ja, super passionele meesten zitten erachter. Dat is juist Aasten dus mij de Pop Awards. Dan hebben ze de 50 beste noemers van Aron de Ier. Song van het Ier komt er wel. Song van het Ier. Theo is zelf nog heel druk dwaan mij alle bandjes te pushen. Dus hij doet het, als ze door het hartstikke best. Ja, goed. Nog één? Nog één nomineren. Doe maar mompelend. Noorden live. Nee. Want ik ging een actie van mezelf hier en ik vind de rest van de Noorden live het mooiste, gezelligste muziek van Nederland. Hulp nodig! Een beetje schilder? Schildert met karakter. De complete lijn kwaliteitsverf van Multimate en Hubo. Van strak witte muur tot decoratieve afwerkingen. Alles kan. Multimate of Hubo helpt. Dag Kerstman, kan ik u helpen? Ja, die cadeaus voor mij. Ik heb er mijn buik van vol, zeg. Boeken, geurtjes. Ik wil dit jaar wat anders geven. Iets wat echt klinkt als een klok. Kijk eens, een DAB Plus digitale radio. Het cadeau voor onder de boom. Zo, ho, wat mooi. Doe er maar 300.000. Kunt u ze inpakken? Heb de kerstballen om iets bijzonders te geven en geef een DAB Plus radio. Meer zenders, meer keuze. DAB Plus, het nieuwe geluid van radio.
Ook de kerstman begint zijn dag beter. Want nu bij Kruidvat 2 Nescafé Dolce Gusto voordeelpakken met 30 cupjes voor maar €12,49. Ja, voor dikke decemberdeals ga je natuurlijk naar Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Feestje in het land, voordeel voor de klant. Het is feest bij de goedkoopste supermarkt van Nederland. Dat vieren we met heel veel aanbiedingen. Zoals een voordeelpak 3-laags toiletpapier. 20 rollen voor maar €4,99. Ons bekroonde W5 afwasmiddel. Nu 2 plus 1 gratis. Dat is nog geen 53 cent per fles. En bekroonde verse sperziebonen. 500 gram voor maar 99 cent. Lidl, de hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Asus 4 mei, Noorderwind live. Kan ik nog een optreden hier van de Beeld, maar we doen nog volle meer. Eerst het Nijs, uit de provincie bij Dieter Zijers. De tekorten van gemeenten op het meet van Zwarg en Wolwijzen drukken te bot op de begrutting. En daarom moet er structureel meer yield komen voor de jongerij Zwarg. Dat had de provincie het Riek witte litten. 11 van de 18 gemeenten in Friesland hebben een tekwart op de begrutting van Takomier. 14 gemeenten moeten bezuinigen om de begrutting sluitend te krijgen. En dat wordt vooral dienen binnen het sociaal domein, Zwarg en Wolwijzen dus. Maar ook via bigleaks het verhegen van gemeentelijke belastingen en heffingen en het afstitten van gewoontaken die het net wettelijk verplicht binnen. Het vierljeppen, het keertsen en het reetrieten krijgen de komende jaren een financiële stiepe van bouwbedrijf Dijkstra Draaisma, investeringsgroep FB Oranjewoud en de Rabobank. Die drie partijen sponsoren de sport Boen. Ze hebben maar elkaar een overeenkomst letten voor meerdere jaren. Voorzitter Tije Diek van het Fries Kleppersboen is op tuin door de stiepe. Daar ben je heel wees mee. Het is voor ons een stukje verbetering van de financiële positie. Wij hebben ambities en daar kunnen we nog wat meer mee doen. En we zijn ook wees met deze drie sponsoren, want we denken dat dat heel goed past. Het renster Hinke Skokker van Jestermaar houdt op met draven omdat ze beschuldigd wordt van het broeken van doping. Bij een controle in september bij het NK in Winschoten zou een verbeend middel van wezen. De Atletiekunie had Skokker voor eerst geschorst. Zelfs zei Skokker dat ze een onschuldig medicijn gebruikt had en dat ze net in de gaten hier dat net mocht. Dat er dan achterkomt als die eigenlijk fastlijn had om iets was helemaal net van op de hoogte wist. Dus ik ga er nooit een dopingvoorlichting aan of zo. Ik ga er nooit iets van de Atletiekunie deel en ik ga nog nooit in je vertellen dat ik daar om voldaan moet. En ik denk van dat is gewoon hartstikke naïef dat ze dat net wist. Maar ja, hoe moet ik dat weten? Ik bedoel, ik ga het nooit ergens lezen. Zei Hinke Skokker. Er komt in Kwatten nog een harkzit en daarna wordt haar straf bepaald. Koningwenners van Dokkum en omkrieten hadden al uren zonder wetter zitten. Terug 2 spontane brekken in transportleidingen weer er een lege wetterdruk in het gebied. Wetterbeheerder Vitens had in een leiding intussen dichtzet en de oren is haast repareerd. Nevens Vitens zo elke keer in Dokkum en omkrieten nog wolwer gewoon wetter hamatten. Het waar dan. De lucht is groen, er is kans op reën, er zit een matige zuideestelijke wind en het is een graad als 4. Morgen hebben we eerst buien, letteren we te droog en komt de zinnen erbij. Het wordt morgen 7 of 8 graden. S'nachts is het meest droog, mooi zinnen, er zit wel een stevige wind en het wordt 8 graden. Het Dr. Denkerfeest is losgebarsten. Het festijn voor fanatieke puzzelaars. Puzzel heel december mee met de Leeuwarden Courant en maak kans op €450. De grote Dr. Denker kerstpuzzel verschijnt op zaterdag 21 december. En op 28 december een extra eindejaarsknaller. Geen abonnee? Koop dan op zaterdagen een los nummer. Op zoek naar het perfecte cadeau? Parfum, make-up, skincare, cadeaus voor haar en voor hem? Je vindt het bij Easy Paris Excel en op easypariexcel.nl. Slaap jij het liefst in een tentje of kies jij voor een designhotel? Doe je liever mee aan een obstacle run of sta je elke week op de golfbaan? Wie je ook bent, de nieuwe Renault Captur is perfect voor elke levensstijl. Ontdek de nieuwe Captur nu in de showroom of ga naar Renault.nl. Nu La Vie est Belle 30 ml, slechts €48,99 bij Easy Paris Excel. Daar zijn ze, de Aldi feeststerren. Alles voor schitterende en voordelige feestdagen. Want Aldi is de goedkoopste in huismerken volgens de Consumentenbond. Van feestontbijt tot brunch, borrel, diner en dessert. Topkwaliteit voor superscherpe prijzen. Bijvoorbeeld een hertenbiefstuk 400 gram nu voor maar €7,99. Tot zo bij Aldi. Natuurlijk, Aldi. Omroep Friesland.
En wij gaan lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland, dames en heren, Noorderwind Live. Zullen we kijken wat publieksnominaties bekendmaken. Wij hebben het meest gewezen trouwens dat ze op de publieksprijs van Friesland Pop en de awards stemmen willen. Dat is een keerwerking met de omroep. Dus via de website van de omroep komt die as we speak online. Ja, hartstikke mooi man. Ja, super. Goed, net stemmen, maar erop stemmen. Zoek hartstikke willen. Mariano, doe best je nog alleen met hij maar aan naar Amsterdam. En we doen hartstikke volle meer genomineerd. Hè? Ja, we hadden de Talent Award sowieso. De Talent Award dit hier bij Speaker. Boas, uit Haas, een lidse jonkje. Maar jonge held in het gigantisch uit de straat. Dat is echt schitterend om te zien. Ganes Lal is ook genomineerd voor de Talent Award. Ganes Lal is een rode keer eigenlijk boppendroog kwam met de kleine prijs van Snake. En ze toch het ek heel goed. En dan hebben we Noordlicht. Noordlicht, hip-hop duo. Eigenlijk, momenteel vind ik dat wel het hip-hop duo van Friesland. Hebben we in de finale zien van de kleine prijs. Ja, en ik zeg correct dat ze het voorprogramma nog verkleinen in Balwerk. Ergens in februari, maart of zo. Ja, want dat joeg inderdaad. De boeken van Balwerk joeg van de week gewoon. In de finale van de kleine prijs hier we in Balwerk. En die zei, ja, daarom ben dat soort dingen en ik juist zo leuk. Want dan is inderdaad staan bandjes voorbij komen. Ja. Dus, ik hoop zien kwart in Noorderwind nog een keer te krijgen. Dus ik ben geweldige talenten. Ja. Je verder, jongen. We gaan verder met de Bernlefprijs. Ja. Dit winnen 3 nomineren, dus de winnaar krijgen we vrede te jaren. De Bernlefprijs, daar is dit van nomineren Lied. Lied had natuurlijk een gigantische omzwaai maken. Eigenlijk hebben ze het stoffige jaske, dat klinkt wat negatief. Nee, maar goed, ze zijn ontvernaaien. Ze zijn ontvernaaien en ze hebben gewoon dit hier een hele spraak maken, een goede editie zetten. Iedereen hier trekken hoe, nou dan doet het sowieso goed dat er iedereen toe heeft. Ja. En ze hebben denk ik weer mooi toekomstbestendig maken. Waar nog meer? Bernlef? Bernlefprijs, wat we krijgen al zijn van... Sjoerd, zei inderdaad voor de publieksprijs nomineren wie, maar hij het voor de Friese taal dat er natuurlijk echt een heel soort mensen noemen. Dus hij is echt voor de Bernlefprijs nomineren dit hier. Dus dat is op zich mooi. Dus hij had eigenlijk hier maat vrede komen, want hij had sowieso meer kans te winnen dan de horen. Ja. En de laatste in de Bernlefprijs, ja, dat is eigenlijk West alle oren hier net omheen koers in de Friese taal en Friese muzieksector. Een band of een jongen met een prachtige naam. Wiebe. Ja. Wiebe Kaspers, verleden week weer nog. Ja. En toen ons een hele patte creatieve draai on een van die kastnummers. En dan, ja, ik kreeg het piekenvel wat daar allemaal lang. Geweldig, net alleen hij, maar ik zie naar beide bandleden, Daan en Florian. Geweldig, 3 muzikanten, heel Fries. Soms ook Engels en Nederlands, vind ik ook wel mooi, die mengval. Goed, dat weer de Bernlefprijs. Welke nog meer? En de Friese Popprijs zelf natuurlijk. Hè? Vertel. Dat is altijd een heel spannend iets. Magnificence. Die hebben sowieso van de week zit ze alweer in Duitsland met Turken. DJ Duo. En ze hebben nou natuurlijk een groot contract tekenen met de show van de reclame. Ja. Dus ze zijn aanst met zo'n hele verhaal bezig te jaren. Ja, ben grote jongens. Ja. Of het worden echt grote jongens. De Homesick. Fantastisch. Ja, Plaatcontract, Amerika. Ze hebben natuurlijk de poppies echt een keer gevonden. Dus we hebben wat discussie van ja, met ze eigenlijk nog nomineren. Maar ze gaan maar terug en ze bleven creatief en bleven top of the bill in een heel liedje niche, eerlijk wezen. Ja, net iedereen kent, maar ze doen het gewoon hartstikke goed. Vorige week dan een hele goede recensie in Trouw. En bijvoorbeeld is heel verrassend. Het staat als een huis. Ja, het staat als een huis. Wie nog meer? Nog meer, dat is op zich echt wel grappig dat deze dame erin zit. Ze komt in begin april met een album uit. Vorig jaar had ze de Talent Award won, dus het is nog hartstikke mooi dat ze nou nomineren wordt voor de Friese Popprijs. Dat is Esther Jong. U doet hem fantastisch. Ja. Contract tekenen, net dat al iets heilig is, maar het zei wel wat in deze tijd, dus zeker bij Excelsior. Dat is een pretentieus label, wil eerlijk wezen. Ja. En dat zei ik iets hoe het had talent. Dat bevestigt het, lief het zo stellen. Ja, zeker. En ze had het echt wel grappig dat juist hoe op het ding in Friesland weer verbonden binnen, want ze heeft met Wiebe Kaspers, het ze met Lied, het ze weer een heel mooi nummer dienen. Dus ja, we hebben zulke mooie crossovers. Bij mij stelt het vrij entree voor deze dame. Talenten altijd welkom, maar zeker zijn. Goed, joh, ik ben heel bereid. Ik ook. Wie maakt een week vrede al, weet je? Is de rustig rieden, voorzichtig rieden? Ja. Past een beetje er? Is wat speel bij jou en tussen we herrie. En succes met de hoen, want die is kijk van de dokter waarom? De hoen is kijk van de dokter waarom, dus daar maak ik nog in. Oh, goed, ja. Steriliseert je ook, hè? Ja, steriliseert. Oh, goed. Wiebe, dankjewel. Applaus voor Wiebe. Mariano de Bluest. Ja, de Bluest. Ik ga naar de Bilzen voor de laatste keer deze dames en heren, want dan moet ze aan mij de boord weer waarom naar dat prachtige eiland. Amelon is mooi. Op meestal wat meer van je witte willen. Waar moet ze wezen? Facebook van de Bielzen. Ja. Of www.debielzen.nl. Nou, wat wil je nou meer? Ja. Nog een nummerke?
Ja. Welke? Chuck Berry. Ah, altijd voor. De Bilzen. Live in Noorderwind. Maybelline, can't you be true? Oh, Maybelline, can't you be true? You do start back doing the things you used to do. 'Cause I was motivated on the hill. I saw Maybelline in a coupe de ville. A Cadillac rolling on an open road. Not run by a Fiat 4. The Cadillac tuned about 95. Bumper to bumper, roll side to side. Maybelline, can't you be true? Why can't you be true? Whoa, Maybelline, can't you be true? Why can't you be true? You do start back doing the things you used to do. Hit it! Cadillac went up to 104. The fog got hot, I wouldn't do no more. Then it got cloudy and started to rain. I tooted my horn for the best in lane. Rainwater blowing all under my hood. Notice what I was doing, my mode in a good Maybelline. Can't you be true? Why can't you be true? Whoa, Maybelline, can't you be true? Why can't you be true? You do start back doing the things you used to do. The motor cooled down, the heat went down, and that's when I heard that highway sound. Cadillac sitting like a tonal lid, 110 and a mile ahead. Cadillac lewd like a standing still. Caught Maybelline at the top of the hill. Maybelline, can't you be true? Why can't you be true? Whoa, Maybelline, can't you be true? You do start back doing the things you used to do. Whoa, Maybelline, can't you be true? Why can't you be true? Whoa, Maybelline, can't you be true? Why can't you be true? You do start back doing the things you used to do. Oh, you do start back doing the things you used to do. Maybelline. Altijd oké, altijd lekker. En zeker ook fantastisch uitvierd, dames en heren, door de Bilzen. Nogmaals, even de vraag, hoe moet mensen hem op internet ergens weten te vinden? Facebook, De Bielsen of www.debielsen.nl. Zullen we tot de volgende keer? Absoluut. Dank u wel, jongens. Applaus, de Bilzen! Yeah! We hadden even nog omhoog en we gaan zijn eerste single ik al even jet, Kees Haak. Maar ja, de naam van zijn heid valt natuurlijk vaak. Daar ben ik echt letterlijk mee opgegroeid. Met al die grote namen destijds. Maar Nico Haak wie er natuurlijk in van. Is het bijna dagelijks dat je daar nog over praat? Dat je er wordt aan herinnerd? Ja, zeker. En zeker wat ik net al zei, 4 jaar geleden diep ingesprongen ben. Ik doe de liedjes van mijn vader ook bij de optredens. Foxy Foxtrot is je moeder niet thuis als ze me missen. En Honky Tonky Pianissie. Ja. Dus ja, je wordt er elke dag eraan herinnerd. En ik loop net hier ook even langs het publiek, zegt die mevrouw, jeetje, wat lijkt je op je vader als je staat te bewegen, als je staat het werken met de camera. En dat is leuk. Dat vind ik hartstikke leuk om te horen en hartstikke leuk om te doen. Was het een grote klap dat hij overleed? Ja, natuurlijk. Dus plotseling? Hè? Ja, gewoon in zijn slaap. Voor wie niet. Op 15-jarige leeftijd, voor iedereen. Ja. Dus ja, dat is altijd vervelend. En het is volgend jaar alweer 30 jaar geleden. Gaat snel, hè? Ja, gaat heel hard. Was het een leuke vader? Ja, zeker. Vaak weg vanwege zijn artiestenbestaan of juist niet? Ja, maar vaak 's avonds. Dus overdag was hij er eigenlijk bijna altijd. Dus op jonge leeftijd, ja. Ja, en heel veel leuke dingen samen gedaan. En leren motorrijden met hem. Was ik 11 jaar oud, leerde ik motorrijden als klein ventje. Ja, dat zijn dingen die vergeet je niet meer. Zullen we eentje doen? Een van de grote hits? Ja, zullen we er eentje doen. Maar dan heb ik wel even iedereen nodig hier, dames en heren. Ja. Iedereen die kan staan, komt u maar even een beetje naar voren toe. Ik weet niet, ja, deze doet het ook al. Dames en heren, herinnert u zich deze nog? Ja, jongens, kom maar een beetje naar voren toe. Iedereen die kan staan, kom maar eens een beetje naar voren toe. Hey, jullie ook daar op de bank, achter in de regiekamer ook. Kom allemaal maar een beetje naar voren. Daar in dat hoekje ook. Ben niet verlegen, ik bijt niet. Komt u maar. Dames en heren, waar is hij daar? Ik kan natuurlijk niet weggaan zonder de grote klapper. Het was een grote hit van hem in 1974. En dan was het van mij in 2016. Dames en heren, Honky Tonky Pianissie. Ken je hem nog? Ja? Woe. Nou, daar komt hij. Ik wil dadelijk Polonaise zien. Wie gaat er vooraan? Nou, daar komt hij. Kom maar.
missie op je sinaasappelkissie, want we gaan nog niet naar huis. Je hebt zo van die kroegen waar de muzikanten zwoegen. Tot 's morgens vroeg al is er niemand in de zaak. En dan heb je ook degene die snel de benen nemen, maar niet naar wordt geluisterd, want dat heb je vaak. Maar in de dolle olifant, dat kroegje op de hoek, kun je doorgaan tot het einde voor een slokje per verzoek. En kijk ze gaan, woe! Honky tonky pianissie op je sinaasappelkissie, speel maar verder, alsmaar verder. Honky tonky pianissie op je sinaasappelkissie, want we gaan nog niet naar huis. Ja, daar speelt Toetsie Jantje, een aardig muzikantje. Hij speelt de sterren naar beneden voor een slokje drank. Hele nachten zwoegen, maar dat doet hij met genoegen. Honky tonky voor de jonkie, nee geen dank. Maar in de dolle olifant, dat kroegje op de hoek, kun je doorgaan tot een... Ja goed zo jongens, en die handen in de lucht, met z'n allen. Woe! Honky tonky pianissie op je sinaasappelkissie, speel maar verder, alsmaar verder. Honky tonky pianissie op je sinaasappelkissie, want we gaan nog niet naar huis. Ja, zussen gaan zelfs naar buiten. Ja, daar zijn ze weer. Maar om 7:00 gaan zijn vingers het begeven. Dan ziet hij geen verschil meer tussen zwart en wit. En wij wensen hem wel trusten, want er zal wel niks meer lusten. Maar het is toch wel een jongen waar veel pit in zit. Maar in de dolle olifant, dat kroegje op de hoek, kun je doorgaan. En daar gaan we jongens met allen, die handen in de lucht. Komt-ie. Hey, hey, hey. Honky tonky pianissie op je sinaasappelkissie, speel maar verder, alsmaar verder. Honky tonky pianissie op je sinaasappelkissie, want we gaan nog niet naar huis. Want we gaan nog niet naar huis. Want we gaan nog niet naar huis. 1, 2, 3. La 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 la. Ja la la la. Ja la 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 la. En dan komt hij aan de laatste keer. Want we gaan nog niet naar huis. Want we gaan nog niet naar huis. Hey, dank u wel, dank u wel. Tot ziens. Geef ze een applaus, hè. Wauw, fantastisch. Kees Haak. Nee, je flikt het gelijk als je vader, hè? Ja, dat zit hem in het bloed, hè. Ja. Single, hoe heet die ook alweer? De nieuwe single heet Ieder Weekend. En gewoon te downloaden? Gewoon te downloaden, bij alle bekende portals, website, Facebook, Instagram, noem maar op. Rooksignalen, alles doen we. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Applaus, dames en heren, Kees Haak. Bedankt. Super. Geweldig. Ja, je kon net meedoen. Je hebt misschien al dat Clifford volgende optreden. Nog niet? Ik wil een beetje meiden. Ja, een beetje bij Polen. Ja. Nou, Polen. Album komt binnen kwart uurtje, je bent er druk met de maanden. Zullen we een nummer spelen? Welke game nieuwe nummer spelen? Of ben het orde? Wij spelen nou een gloed naar eigen nummer. Ja. En wat zei je? Zeg je? De eerste keer dat we het spelen. Oké. En daarna? Daarna, ik weet het niet. Ja. Nee, dat mag maar. Nummer, ja, dat gaat wel moeten. Ja. Ik zie het wel? Ja, ik zie alles in orde. Oh, ik ken niks. Ja. Daarna, het liek dat het verschil tussen dit nummer en wat nummer nou komt gigantisch groot is ik het verschil tussen de tweede en het laatste nummer ik heel groot. Het is een beetje een rock'n'roll nummer. Ik ben heel bereid. Jongens! Dat is een nummer van Sarah Harmer, een Canadese singer-songwriter. Oké, nou, dat is altijd mooi om te horen. Dames en heren, wat zei je? Ik zei in een eigen bewerking. Het eerste nummer is een eigen nummer, hè? Ja, het eerste nummer. Je begint met een eigen nummer. Blue Sunday, live in Noorderwind. Schoolyard in the morning, buzzing with children
mother's tones. She's standing in a corner. Maybe today they'll leave her alone. They know all her buttons. They know just which ones to press to get her upset and frightened and to leave her in a sorry mess. Who saw her smothering loneliness? Who saw her tearing despair? Lost little girl in a hostile world and no one there who seemed to care. Scared of the other children, afraid to speak her mind. Teachers had it in for her where they should have been kind. Someone ought to have been there to watch over the little girl, to shield her from her bullies, to remind her she's a pearl. Just remember, bashful child, you are going to change the flow. By shifting stones in the waters, you'll find your way to go. She was one, they were many when they were facing her that day. Deadly fear in her fragile heart, what harm might come her way. They were too young to see, to have a clue, to know any better. They were none the wiser, someday she may forgive them for that. But the child of those years is a woman these days, sensitive and strong, fragile and robust, with a good sense of right and wrong. The road has not been easy, but she came to understand enough about life to take things into her own hand. Yet someone ought to have been there to watch over the little girl, to shield her from her bullies, to remind her she's a pearl. Just remember, bashful child, you are going to change the flow. By shifting stones in the waters, you found your way to go. Just remember, bashful child, you are going to change the flow. By shifting stones in the waters, you show the way to go. And now for something completely different.
the stories that you told me true? It doesn't matter if they are to me. I am aglow. Some might say these thoughts are wrong, that you might see yourself in this song. Well, I hope that you don't mind if you do, 'cause I am aglow with thoughts of you. Does it matter that what I remember might be just my own imagination painting scenes more pretty? Well, is it obvious? Does it show? With thoughts of you, I am aglow. Are the stories that you told me true? It doesn't matter if they are to me. I am aglow. Now some might say I'm thinking insane, so I just sit back and take you in. You're a map of a place, maybe someday I'll go. With thoughts of you, I am aglow. Does it matter that what I remember is not true? Does it matter that all I can think of is you? Does it matter that what I remember might be just my own imagination painting scenes more pretty? Well, is it obvious? Does it show? With thoughts of you, I aglow. Blues Sunday. In kwarten komen ze absoluut weer eens, want dan is dat album clear. En dan ben ze helemaal happy. Maar dat mag nog even clear maken, waar ik blien dat ze binnen. Straks, in het laatste uren, geweldige muzikale gasten hier. Maar eerst het nice. Vrienden, wie dit de nummer 90. En dit de nummer 8. Maar hoe moet de list van 2009 eruit zijn? De 100 grootste Frieske hits in de goede volgorde. En die volgorde, die bepaalt sto. Jou is 10 top 5 op friesketop100.nl. Friesketop100.nl. Stem Oris die au en maak je kans op de originele Frieske Top 100 Jukebox. Friesketop100.nl. Nou, bij Meulen en Baarsma, grote magazineopromming. Wegens uw nijte iepen vestiging. Prachtige beelden van topmerken als Avec, Tempoor en Auping verkeepje wij nog wel met heel hege kwattings. Maar denk erom, alleen er in uw vestigings in Dokkum, Drachten en Snits. Nog niet overgestapt van energieleverancier? Ga nu naar gaslicht.com en bespaar direct veel geld. Ruim 80% van alle Nederlanders kan honderden euro's besparen. Dus waar wacht je nog op? Gaslicht.com. Makkelijk en eerlijk energie vergelijken. Mariah Carey, My All I Want For Christmas. Daar is voor zelfs helemaal niet mis mee. Maar wat leven oren Christmuziek jaren wil, die mag doorstemmen op Christ My Douwe. De mooiste Christmuziek uitzocht door mezelf, Douwe Heringa. Ik dit hier weer 24 uur daags op omroepfriesland.nl en de Omroep-app. Dan, juist bij Gelix, het Oslo Domkoor, My Daily Ajouden. Nieuwsgierig? Hark je maar. Christ My Douwe. Gaslicht.com is verkozen tot energiewebsite van het jaar. Gaslicht.com. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Dorald Megens met het NOS-journaal. Boeren van protestbeweging Farmers Defence Force zijn op weg naar Eindhoven Airport. Sommige demonstranten zeggen dat ze het vliegveld willen bezetten. De boeren protesteren tegen de provinciale stikstofmaatregelen die volgens de boeren in Noord-Brabant strenger zijn dan in de rest van het land. Het gaat om tientallen boeren die uit Den Bosch komen waar ze hebben geprotesteerd bij het provinciehuis. De marechaussee die gaat over de veiligheid van het vliegveld in Eindhoven
zegt op de hoogte te zijn van de situatie. Woordvoerder zegt dat er nog geen boeren zijn gearriveerd en dat ze het in de gaten houden. De Britse premier Boris Johnson is op Buckingham Palace op audiëntie geweest bij koningin Elizabeth na zijn grote verkiezingswinst. Johnson heeft de koningin onder 4 ogen om toestemming gevraagd voor het vormen van een regering. De conservatieve partij behaalde de absolute meerderheid bij de parlementsverkiezingen van gisteren. Na het gesprek met de koningin keerde Johnson terug naar zijn ambtswoning, waar hij vanmiddag waarschijnlijk een toespraak houdt. De politie gaat ervan uit dat de uitgebrande auto die gisteren werd gevonden in Duivendrecht inderdaad de vluchtauto is die werd gebruikt bij een dodelijke schietpartij in Amstelveen. Aan het eind van de middag werd daar gisteren een man van 39 doodgeschoten in zijn auto. Op de achterbank zat een kind van 4 dat ongedeerd bleef. De politie gaat uit van een gerichte actie en vraagt of iemand informatie heeft over het slachtoffer. In Algerije is oud-premier Tebboune gekozen tot president, heeft de kiesraad bekendgemaakt. Hij is de opvolger van Bouteflika, die eerder dit jaar onder druk van het leger opstapte. Hij was 20 jaar aan de macht. De 74-jarige Tebboune kreeg bij de verkiezingen van gisteren ruim 58% van de stemmen. Het weer, veel bewolking, geregeld regen of motregen, 4 tot 8 graden. In de loop van de dag trekt de wind weer aan. Het weekend verloopt wisselvallig, met veel wind, langs de kust mogelijk stormachtig. Dan wordt het 7 tot 10 graden. Dit was het NOS Journaal. Als er nog 1 uur te gaan bij Noorderwien Live hebben we Eddie Mulder, de fantastische gitarist hier in de studio in verband met zijn solo. En we hadden heren van de Hot House Flowers in de studio. Ze zijn met hun twaan, ze toeren de hele wereld. En ze spelen Joert eerst bij us en dan Jong in Neushoorn. Dit alles en nog veel meer in de komende uren. Graag dadelijks. Wavertje in het Neffersdij, een complete kriesbeam. Omroepfriesland.nl/kriesbeam. Inspiratie en handige tips van Intuun viest op terrasentrends.nl. Bij Terras en Trends viest sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en fabieltuin. Rond 50 verkeerpunten toch heel Nederland. Shop voor een dealer bij Dij in de buurt op terrasentrends.nl. Floor wordt geboren met ernstig nierfalen en ligt de eerste maanden van haar leven in het ziekenhuis. Ze overlijdt als ze net 3 jaar oud is. Hoe leeft ze voort bij haar familie? Wat heeft haar dood, naast zoveel verdriet, nog meer gebracht? Bekijk het aangrijpende verhaal over Floor in het tv-programma De Nalatenschap. Zondag 15 december om 12:30 op SBS 6. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrasentrends.nl. De brrr zit weer in de maand. Is jouw cv-ketel al klaar voor de winter? Met cv-ketelonderhoud van Energiewachtgroep zit je er warmpjes bij. Ontvang tijdelijk een gratis cv-ketel-inspectiebeurt ter waarde van €50. Ga naar energiewacht.nl. Met Univé Zorgvrij bepaal je zelf waar en door wie je behandeld wilt worden. Dat kan al voor €127,89 per maand. Regel het snel en eenvoudig in een van onze winkels of op univé.nl. Univé, daar plukt u de vruchten van. Gratis cv-ketelinspectie bij een onderhoudsabonnement? Ga naar energiewacht.nl. Volledig vrije zorgkeuze heb je bij Univé al voor €127,89 per maand. Regel het snel op univé.nl. Univé, daar plukt u de vruchten van. Omroep Friesland. Het is weer vreemde beetje, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur alweer van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar hebben we 2 geweldige muzikale optredens nog verwacht. Dat is de eerste in ieder geval. Marianne Kleinster die slaat soms meestal in komen doordat ze voor de sport yes, is ik er even bij. Ik ben no poster girl. Is het no poster girl? Ik ben no poster girl. Ja. Ja. Zeg maar, dit is voor de Frieske Top 100. Ja. En die mevrouw naast mij, die weet er meer hoor. Dus ik eens even vragen hoe dat zit of net. Kist u zwaai zijn? Nee, ja, ik zwaai. Ja, dat ken ik, maar dat is leuk. Ja, goed. Ja, we hebben natuurlijk we zijn volstrekt neutraal. Dus als het op Rolling Home staan was op Waardenek, Pieter Welks, dat gaat je maar al zelf bedenken. Maar naast me zit Hilkje Wilming. Hilkje, allereerst een excuus dat we die heel lang wachten hebben de sister om 1 uur al.
Ja, ik ben al heel bezierd. En toen kwam ze bij me, ik ben een beetje zenuwachtig en dan laten we die tot 3 uur zitten. Dit is zo'n vreed programma. Ja, dit is verschrikkelijk. Het is alleen maar slimmer. Een beetje sadistisch ben wij, hè? Ja, maar ja, dat is logisch, Jere. Ja, je bent logisch, ja. Goed, zei je er wel. TV, hè? Ja, Live en radio en internet, weet ik veel. Oh, nee, net op beginnen. Hielke, doe best mij een actie bezig. En net samen een actie, want het had alles te kijken met de top 100. Ja, klopt. En waar was toen in de top 100 H? Nou, ik wil Zaken Hielkema en Sien Band in de top 100 ha, maar het Vesket Zuiderplein. Waarom? Omdat Zaken mijn duo-collega is. We staan beide voor de kleuters. Professor Wasserbeskwal in Lekkem. En hij is dit jaar 24 jaar in het onderwijs. En het liep mij een heel mooi crisis-cadeau. Dat hij een plakje krijgt in de top 100, omdat het nog nooit slag is. Daar geven we dus best voor, want de meeste dij maar in actie. Er had ik een soort poster bij. Maar dit is echt serieus werk dus. Ja, de band op Squallengroep Zoan die had de tekening maken en een heid, Bastiaan Blauw, die had er een poster van maken. En die hing het overal in Lekkem en op Squaal met Zaken, ik werk het. Dus, en waarom, ja, natuurlijk, goede collega, waarom Zaken zoek vreeg je willen. Zit er nog een verhaal achter? Je werkt je al heel lang gear bijvoorbeeld? Ja, wie toch eigenlijk al heel lang de kleuters. En wie werkt je gewoon heel leuk together. Leuke collega dus? Ja. Ja, hoe zeg je net? Nee, ik zou eigenlijk net zonder hem willen. Nee, hè? Nee. Dus, gouden collega eigenlijk. ja, ik denk dat wij een heel goed duo binnen. Dus, Speelt er een prot voor de klas of voor de band of net? ja, als hij er is, dan jouwt hij muziek. Ja, hè? Ja, dan pakt hij heel vaak de gitaar. En als we een voorstelling ik ben net muzikaal, hij dus wel. En dan vreeg ik, nou, wat sterren en Vesco meidje. En dat doet hij dan. En soms zongt hij Veske in en dan krijg ik een appje. En dan zit het Veske in en dan kan ik oefenen. Ja. Want, nou ja, zoals ik al zei, ik ben net zo muzikaal en zo leer ik het dan. Nou, de host van muziek en dan komt hier om actie te vieren. En Zuiderplein, waarom specifiek dit noemen? Toen wij Correct Together werken, toen kwam zijn cd uit. En dat is in 2015. Of Together voor de kleuters. En toen speelde hij dat heel vaak voor de kleuters. En ondertussen is die groep nou groep Song. En ik denk dat die groep ik alle keer dat Veske wel jongen ken. Ja. Dus het Veske is bekend op Squallen. En het gaat om herinneringen. En ik denk dat elke hier wel herinneringen had zien haar jeugd. En ik hoop... Vooral plakken in Westwijkomst. Westwijkomst, een hele mooie herinnering hoop ik. Dus vandaar dit Veske. Zaken Hielkema, Zuiderplein, prachtig mooi. Ben je ervoor? Ervoor? Nou, ben je voor deze actie? Voor deze actie? Jazeker. We moeten nou een week presenteren, hè? We moeten even een oefening of ja. Dat wordt wel tiet, ja. Nee, maar ja, Zaken Hielkema, in de Frieske top 100. Dus is het een belpanel, hè? Ja. Want je kan stemmen tot en met... Tweede Kriesdij. Ja. En dat kan ik via de omroep-site lopen. Ja, dat kan ik. Dus van hele prot stemmen via de omroep. Kijk, dus voor de Friese eerste ding hou. Stier die wel. Het is toch niet mooi, hè? Ja, ik ben kreks een krieskebouter. Ja, schattig nou. Nee. Ho, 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 ho. Klink ik saai, ja? Nee. Oh. Nee. Waarom niet stem? Projectie van mij. Ja, maar de kerst dus stemmen voor de Frieske Top 100. Maar de kerst dus ik stemmen voor de Friese Pop Awards op de site van de Omroep. En dus ik voor Zaken Hielkema in die Frieske Top 100. En zijn band. Ja. Hoe je het zien bent? Nou, Zaken en zijn band. Zaken en zijn band, oké. Een spiekbriefje. Mag ik de naam nog even opnemen? Ja, neem maar op en dan doen we het straks nog een keer. Vincent Wietse en Nathaniel. Nathaniel, ja, sorry. Ik moest even oefenen. Nee. Moeilijke namen, maar die jaren er wel bij. Want zonder zijn band, wie Zaken er ik net. En om het even een heel maatschappelijk bewuste meisje. Het is ook ongelooflijk belangrijk voor band dat ze met muziek in aanraking komen. Nou, zeker. Voor de ontwikkeling, toch? Ja, alle gebieden moeten ontwikkelen worden. Dus zeker muziek. Veskes. Ik kom aan, mij staan nog één keer actie vieren. Zullen we het zo doen? Ja, tuurlijk. Ja, dan ben je nog net bij. Goed, ik ga naar Asus, Eddie Mulder. Zit er ook klaar voor. Prachtig album maken. Victory, zit ik er voor maar even bij. Vlien Wieken, wie hij hier met uw prachtig jubileum voor de kast, 30 hier. En toen had hij de kast op zijn eigen manier spelen op zijn gitaar. Maar hij gaat Asus eigen werk spelen. En ik ga naar twee, vind ik, bijzondere gasten. Guys, Peter en Liam, am I pronouncing you then well? Liam and Peter and Liam? Peter and I, yeah. Something? Yes, I understand you. Okay. Yes. Liam. That's Liam. Liam. Good to have you on the show, guys. You're on tour or something like that? We're on a tour around the Netherlands, and we did one gig in Belgium as well. Okay. And now we're in Friesland. Very happy to be here, first time. How long do you play with each other now? Is it for a long time? Since since, oh God, no, it's a long time. Over nearly 40 years. Okay, yeah.
Since we were very young children, you know. But now you're performing under your own names. Huh? For this trip, yeah. So just the two of us. But you still play as the Hot House Flowers or not? Yeah, quite a lot. Yeah. A busy year this year, and we finish with a gig in Cork in Ireland on just New Year's, so 29th. But it's good, and it's good to be here. Okay. And you often play with your boats? That you do a separate tour of it? Yeah, quite a lot. You know, sometimes Liam on his own, sometimes 2, sometimes 3, sometimes 5, sometimes just play music. Whoever's around and having fun. Come down and play. Yeah. Okay, nice to have you. We're going to talk about your music, but first I want to ask you to play the first song. Okay. What's the title of it? We do, yeah. Soul for this one, yeah. We'll do a Hot House Flowers song called Your Soul that was written, about 30 years ago now. And now playing 2019 here in Leeuwarden. Yes. Good to have you guys. Je kan ze jong nog zien trouwens. Ze spelen in Neushoorn, zet ik er nog maar even bij. Daar maak je straks nog wel even meer reclame van. Maar ze binnen in ieder geval nou live in Noorderwien. Family, and now your body is tired and sore. Well, there's rest upon water. There's an answer in the streets saying, get out there and listen. Get out there and meet your soul. This is it. This is your soul. This is it. And when your world falls down around you, not the most comfortable place. It's a reflection in the water. It's an answer in the streets saying I will be there and I will listen. Your soul. This is it. This is it. Then your whole puts around. Trade all the friends and all the doctors and all your beauty. Is a healing sound. Well, try listening to the water. Find the answer in the streets. Because you know you gotta your soul. This is it. You gotta meet your soul. This is your shining, shining soul. This is it. I wanna know you. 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 This is it. Your shining.
shine from the inside out. Just let the light inside shine from the inside out. Oh, let the light inside shine from the inside out. Just let the light inside shine from the inside out. Wow, thank you. I will return to you guys. Thank you. Pieter, Liam en Jong spelen ze in Neushoorn. Geweldig. Godhoudsflauw, je kent ze misschien nog wel van Jetties en Snow. Dan spelen ze als twee bandleden van die band trouwens. Ik op onder de eigen namen. Dat doen ze dus Joert en They're on Tour. En ben ik heel blij mee om ze in de studio te ontvangen. Ben ik blij mee Eddie Mulder. Vriend Wieke, hier met de leven. Oh, ik ben in de Airways. Ik denk, hij zit net hier. Ja, kijk, het album even zetten we mooi voor de krieg bij je meer. Ja, gezellig toch? Dit is de tijd van hier, hè? Dat zal maar wat hebben. Ik had het album in de hoorn, Victory. Volgens mij uit de Holle die 5e solo-album, toch of niet? Ja, mijn 5e inderdaad, ja. Is al wel een paar maanden uit, maar de oorsprong lijn nog steeds om daar uit te nodigen om daar een aantal nummers van te spelen. Dus ik ben blij dat het er best. Wat is het verhaal van dit album? Het verhaal is, ja, dat, als het door de titel heeft, is Victory vind ik ten eerste een positieve titel. Maar het is voor mijzelf ook wel weer een overwinning geweest om bij zo'n soort album te kennen. Maar er is een ontzettende luxe aan materiaal wat er uit me komt. En dat zit ik, het stroomt terug. Ik ben inmiddels ook al met mijn size aan de gang. Ja? Dus die wordt haast niet meer opgenomen worden. Dus ik ben al een nieuw materiaal aan het roleren. Waar ook haast ik trouwens in een stukje van de zal. Maar ja, Victory, ja, het is een overwinning. Zo was het ongeveer beschrijven. Op diezelf, creatief of op een andere manier? Allerhande manieren. Ik organisatorisch, want het is altijd toch wel weer een uitdaging om zo'n project aan te gaan. Hè? De opnames, maar ik de vormgeving, de hele productie voer ik zelf. Hè? En de vormgeving besteed ik dan wel uit, maar dat is al in een heel kort lijntje met mij. Wist je? Dus dat is hartstikke leuk om te doen, maar krijg je eerst maar weer voor een ander. Je kijkt in het vorige Blues Sunday hier met dezelfde verhalen. En dan ben je het opnemen en dan kost het weer even, dan lijkt het weer even stil. En dan moet het alweer weer produceren. Ja. Nou, het lijkt bij mij net stil. Dat is het probleem. Ik heb zelfs een tijdsprobleem. Want ik bedoel, voor die volgende CD ben ik inmiddels aan de gang. Maar als het vanaf januari, dan ben ik ook bij mij een derde volgende CD aan de gang. Die meer bandgericht wordt. De volgende CD is puur akoestische gitaar. En dat is relatief makkelijk op te nemen, maar dat lukt. Maar de derde volgende CD zal meer band georiënteerd wezen. En dan moest meer voorbereidingstijd hebben. Gastmuzici uitnodigen, arrangementen, neem het ooit maar op. En dat is hartstikke leuk om te doen. Voorstellen, daar ben je echt een muzikant voor. Welk nummer dus de eerste? Dark Rose toch de eerste. Ik ben er altijd voor. Eddie Mulder, dames en heren, in verband met zijn album Victory, live in Noorderwien.
Eddie Mulder, prachtig van zijn album Victory. Hij doet straks nog 2 nummers. En ik de man uit Ierland, dit jong dus in Ljouwert spelen, zal ik nog 2 nummers doen. En uit daar praten we nog even mee. Onder oren Hilkie Wilming. Neem nog even die actie een keer. Vind ik zo leuk, vind ik zo sympathiek dat dit voor een collega zaken doet. Hoe kan we Zuiderplein? Die maakt de top 100 in? Ja, Zaken zit 24 in het onderwijs. Had nog nooit in de top 100 staan, dus graag al je stem op Zaken. Ja, toch? Ja, heel graag. Frieske top 100, goed. Ja, Marianne. Nee, ja, nog steeds. Even hoe die kickbox verhaal. Even kwaad toch? Ja? Want de beetje Die poster, hè? Ja. Die weten we allemaal nog. Van dus hoe is die in eerste kickboxwedstrijd was? Ja, dat zoek ik al gedaan. Heb ik die in uiteindelijk. Gong al wat oors als planned. Maar nou ja, toch dringend wist. En leuke partijvochten. Maar op strafpunten verlen. Ja. Komt er nog een gedragen koer? Oh, geen. Ja. Komt er nog een vervolg of best gewoon voor de rest van je leven scorst? Nou, gelukkig net. Ja. Komt wel een vervolg. Waarschijnlijk dit voor hier gaan we weer. Ja. Dus spannend. Ik ben helemaal uit. Nee, Wieke, had ik de eer om naar die Iepen Up te presenteren. En dan doen we de Pop Awards. Oer Iepen Up sprutsen, want daar best u elke week mij belutsen. Ja. Hoe komt het met Iepen Up naar het oort en nij? Ja, dat is heel spannend. Want ja, het is allemaal moeilijk soms. Ja. Maar Iepen Up is natuurlijk wel een programma wat echt wel een aanvulling is. We brengen net alleen nog nice, maar we brengen gewoon grote onderwerpen. Zoals aan de week discriminatie in het voetbal. En daarbij ik nice dat er bijvoorbeeld komt hier een campagne lanceerd wordt in Geerwerking met Toomba, geloof ik. Om dat racisme en dat discriminatie te zien in het voetbal. Ja. En dat is wel echt iets wat past bij Iepen Up. En gelukkig is Sjoen dat dus echt een afvulling is op het medialandschap hier in Friesland. Ja. En wij gaan dus tot komt voor hier gaan wij terug. Hartstikke mooi. En wij hebben een hele mooie gast voor onze eerste aflevering. Nou, dat is heel opmerkelijk, hè? Een hele opmerkelijke. Ja. En dat is regelen terug. Wie krijg even in de studio Henk de Biesbeek. Oké. En Henk wil je zelf net zitten. Want ik zei, toen je, kom je erin, want toen heeft mij praat. Maar dat voerde hij net, dus nou mag ik het vertellen. Maar wij hebben de Catalaanse president die in ballingschap zit, Puigdemont. Ja. En die komt bij Iepen Up vertellen. Een topgast, absoluut. Als je in die wereld zit, in de media, dan word je dat soort gasten om mee te praten. Hoe zeker is hij dat hij komt? Want hij wordt, volgens mij spelen er al nog zaken in Spanje. Want ze willen hem liefst achter de tralies aan, volgens mij. Nou, daar hebben we ongetwijfeld is dat allegaar heel goed regelen dat hij zeker weten komt. Ja, maar is er nog een kans dat hij oproepen wordt en voorthellen wordt? Of? Nou ja, zo'n soort kans zit er natuurlijk altijd in. Ja. Maar ja, daar gaan we net vanuit natuurlijk, hè? Nee. Zo Iepen Up, dat gaat natuurlijk voor. Dat snapst. Ja, vind ik. Ja. Nou ja, goed. Ze zijn daar dus banen bij de onafhankelijkheid. En daar winnen de Spanjaarden net heel erg blij mee. Er kwam er een referendum. Nou, heel gedoe in ieder geval. Dus best zwier zagrijnig daar in Madrid hoe deze meneer. Maar die komt dus naar Ljouwert. Dat wordt een boeiend verhaal volgens mij. Dat wordt een heel boeiend verhaal. En het past ook wel heel erg bij Iepen Up. Een onafhankelijk platform natuurlijk. En wij willen graag dat de minderheid zich jaren laten kennen. Nou ja, en dat is in dit geval natuurlijk ik zei. Dus ik ben heel blij dat hij komt. En ben natuurlijk heel blij met de lobby van Henk. Die dat voor ons regelt. Ja, dat is knap als dat soort mensen in de studio krijgt. Wanneer is het trouwens? Oh, dat is veel. Zullen we nou beetje nog wel even doen? Ja, dan moet ik even nice aan. Dat is heel slecht. Daarom kan je nog. Maar Iepen Up gaat in ieder geval nog terug. Met al je dit soort gasten. Maar ik luister hier in de woordpikking versus de klaaikluiten. Ja, groot succes hè. De woordpikking natuurlijk won. Hè? Natuurlijk, ja. Nou ja, en natuurlijk echt ik op kracht hè. Ja. Zoals, en intelligentie en alles. Gewoon alles. Nou ja, daar ran je hem natuurlijk wel een beetje liek mee, hè? Eerlijk is eerlijk. Als het op brute kracht aankwam, dat hebben we alle geschenkt. Ja. Maar nee, het blijkt wel dat iedereen liek intelligent is. Goed. Wij zien de datum even op dat die meneer Puigdemont bij die nou komt. Wij zullen nog even vooruitblik op de poppenwoord. We moeten een beetje oefenen, maar het gaat nog steeds beter tussen is. Een beetje timing, een beetje gevoel. Ja, dat komt helemaal goed. Ik zal het lijstje direct nog even bijpakken. Ja, nou. En een datum en een lijstje dadelijk, Stwaddy. Doe mij toch net voor het gaan. Goed. Eén keer altijd nog stem op Zaken Hilkema. Hij zit er maar even bij. En op Rollinghoop en op alle jaren in ieder geval. Maar hier rint een actie. Wij gaan naar het Nice. Straks meer live muziek. En dan praat ik natuurlijk even over muziek. Graag gedaan, Alex. Nu 20% IKEA Family korting op alle LED-lichtbronnen. Dus besparen? Wat let je nog? Ga voor 23 december naar de winkel of ikea.nl. IKEA. Iedereen slim. Slaap jij het liefst in een tentje of kies jij voor een designhotel? Doe je liever mee aan een obstacle run of sta je elke week op de golfbaan? Wie je ook bent, de nieuwe Renault Captur is perfect voor elke levensstijl. Ontdek de nieuwe Captur nu in de showroom of ga naar Renault.nl. Feestje in het land, voordeel voor de klant. Het is feest
feest bij de goedkoopste supermarkt van Nederland. Met meer dan 500 luxe délicieux-producten. Zoals luxe filet américain met truffelsaus. Per bakje voor €1,69. Beter Leven kalkoenrollade met kip gehakt. Per 100 gram voor maar €1,49. En verse donuts van de warme bakker. 5 stuks voor maar €1. Lidl, de hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Als is terug met Eddie Mulder aan gitaar en onze Ierse vreun, fantastische live muziek dus. Maar eerst het Nijs uit de provincie met Dieter Seijs. Meestal niet jong met de boot naar Skiel gegaan, maar te rekken houden met maatregels vanwege heeg wetter. Dat zei rederij Doeksen. Auto's die kennen net van het schip aan, die moeten vannacht onboord blijven van de Midsland. Meewerkers van de rederij die rieden ze er manier aan en zetten ze dan op het haventerrein. Omdat de voetgangersbregen net broekt weer de kin, moeten mensen oer een rin bregen en die is net geschikt voor mensen die het net of net goed rinnen kennen en ik net voor binnenwijnen. Mensen die term uit de kraaien hadden die willen in oerlis omboekt naar een oren outfit, zei Doeksen. En die liet ook de boot van Montejoen 4 voor 8 vervallen. Advocatenkantoor Rotshuizen Geense uit Ljouwert neemt de verdediging op hem van de boerenactiegroep Farmers Defence Force bij het kwadpleit van Mandy. Dat kwadpleit is onspant terug het Centraal Bureau Levensmiddelen in de boeren omdat die van plan waren zo'n distributiecentra te blokkeren. Farmers Defence Force zei dat de acties van de groep binnen de grenzen van de wet bleven zitten. En de actiegroep vindt het spietig dat het Centraal Bureau Levensmiddelen daar net zo volle vertrouwen in had. Het advocatenkantoor Rotshuizen Geense wil verder niet zeggen over de rechtszaak van Mandy. Het debat jet thuis in de rechtszaal, uit het advocatenkantoor. De tekorten van de gemeenten op het merk van Zwarg en Wolwezen drukken te bot op de begrutting. Daarom moet er structureel meer yield komen voor de jongerij Zwarg. Dat had de provincie het Riekwitte litten. Alve van de 18 gemeenten in Friesland hebben te kwad op de begrutting van Takomier. 14 gemeenten moeten bezuinigen om de begrutting sluiten te krijgen. En dat wordt vooral dienen binnen het sociaal domein, Zwarg en Wolwezen dus. Maar ook via het verhegen van gemeentelijke belastingen en heffingen en het afstitten van gewoontaken die het net wettelijk verplichten binnen. Het vierljeppen, het keertsen en het reetrieten krijgen de komende jaren financiële stiepen van bouwbedrijf Dijkstra Draaisma, investeringsgroep FB Oranjewoud en de Rabobank. Die drie partijen sponsoren het keertsboen KNKB, het Frieske Ljeppersboen en de reetrieders van het topteam van het gewest Friesland. Ze hebben mij elkaar een oerinkomstensletten van meerdere jaren. Voorzitter Tije Diek van het Frieske Ljeppersboen is op tijd over de stiepen. Daar ben je heel wees mee. Het is voor ons een stukje verbetering van de financiële positie. Wij hebben ambities en daar kunnen we nog meer mee doen. En we zijn ook wees met deze drie sponsoren, want we denken dat dat heel goed past. Dan het waar. De loft is broen, er is kans op Rijn, er zit een matige zuideestelijke wind en het is een graad of 4. Morgen eerst buien, letter droeg, maïszinnen, en dan wordt het zo'n of 8 graden. Snijn is het ook meer droeg, maïszinnen, maar er zit wel een stevige wind en het wordt snijn 8 graden. Hast u last van kalkoenslag? Vervelend nou? Doe is kalkoenslag voorkomen op een simpele en effectieve manier met de Big Green. Bij de Big Green hast geen afvier nodig. De hoogst geen zout bij te vullen en we letten in tegenstelling tot een wetteronthudder de zoene mineralen in het wetter. De Big Green is milieuvriendelijk, verbetert de kwaliteit van in drinkwater en is makkelijk te installeren voor een lege prijs. Dus was al van die kalkoenslag? Kies dan voor Big Green. Zoek voor meer informatie op big-green.nl. Snijn in Bureau de Vries. Scheveningen Radio with a message. Oud-Ljouwerter Meindert van der Meulen had uniek audiomateriaal van de Sterke Jerke. Dutch Sailing Raft. Sterke Jerke 3. Omroep Friesland krijgt het materiaal om er een documentaire van te maken. Dat het naar buiten komt, dat vind ik wel heel mooi. Voor de luisteraar, ook met name in Friesland. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Bestel je de Big Green voor het eind van de mannen, dan ontvang je het eerste vervangfilter Takamir van Gees. Sjog big-green.nl. Als TN'er, typische Nederlander, wil ik met die lage hypotheekrente misschien wel oversluiten. Ja, daar zou je flink op kunnen besparen. Hé, stem van SNS, maar waar begin ik? Nou, bij het begin. In de winkel of op snsbank.nl kun je al binnen 1 minuut de oversluitcheck doen. Je had me al bij besparen. Ben ermee bezig.
Direct weten of oversluiten loont? Heel normaal. SNS. Omroep Friesland. Noorderwind live. Bij Willem de Vries. Hier nog gewoon te spelen. Maar eerst weer Eddie Mulder. Album is al een paar maanden uit, maar daarom niet minder, want ze heeft de solo album met een zeker wijze, Victory. Een soloplaat, is in prog-rock bands. En die invloeden, hoeveel ben die weer op die plaat weer op die jaren? Nou, misschien 50-50. Nou, misschien net in 50-50. Want er is een hele berg akoestisch materiaal wat ik schreeuw. Maar ik probeer dat wel een beetje gevarieerd te maken. Dus van bands als Flamborough Head en van Leap Day. Maar ik en de Oekraïense toetsenman van de groep... nou, dan ben ik de dame weer kwijt. Ik ben een ramp in naam meer. Ik deel het, ja. Anthony Kalugin, ja, de man. Kijk, het komt wel. Ja, het komt wel. Die heeft mij namelijk vregen om op zijn CD mee te spelen. En ik denk, was het ook kerst, ken ik. Ja. Dus dan heb ik hem vregen om bij op mijn CD. Dan komt Jerema. En dan krijg je een variatie aan invloeden en zo. En ik jou, de muzikanten die mij spelen op mijn CD, jou ook een berg vrijheid. Behalve dan dat het nummer de basis is. Maar voor de rest maken ze doen wat ze willen. De eindregie, de eindmix doe ik toch in feite zelf. Dus is er iets wat mij minder goed aan ligt, dan komt er ietsje verder in de mix te zitten. Simpel zat. Maar over het algemeen draagt iedereen graag bij en komen er dus ook leuke prestaties, zoiets toch? En dat maakt het misschien deze gewoon varieert. Het is al instrumentaal. Er zit geen vocaal stuk bij tot nood automation. En dus maakt die variatie in oren dingen ziekje. En alleen nog gitaar. Ik maak je nou haast wel een cd maar alleen nog gitaar. Maar die wil ik een keer maken hebben. Wist wel alleen nog gitaar. Ja, van alles wat een keer. Ja, zeker weten. Ja. Welk nummer is het nou nog? Differences. En dat is een nice stuk wat op mijn volgende cd uitkomt. Ik moet van alle zaken zijn bij wat proberen. Nummer 6. En er komt nog zo'n en dan 8 en een joch en dat zien. Terwijl je 120 binnen deed die zei, nou ja goed. Ja, nou, dan ben wij er met Noorderwien. Ik vast nog wel. Noord die dan weer uit. Eddie Mulder, dames en heren, live in Noorderwien. Eddie Mulder. Ah, jongens, prachtig. En het goeie nice is, we praten straks nog even, maar hij zal ook nog een nummer dwaan. Victory, album. Kun je gewoon bestellen, ja? En daar komt hij helemaal niks van. Ik ga een ooralbum in de hoorn. Die komt van het duo wat je dus zit. Liam O'Moenley. I'm so bad. Nee, Liam. Let's just
stay friends. And Peter O'Toole, that's what I that's live at the Smet Studios. You could record it actually here in Holland. Sure, yeah. You're often here with your music and tours and recently, yeah. The last 3 years we've been here. Yeah, so it's good. Maybe you play Europe, America, or just just Holland. Yeah. It's only Holland. Yeah. Yeah. And mostly with your boat or with the band where you play in the Hot House Flowers. A little bit of both, yeah. We still do a lot of gigs with Hot House Flowers, and it's balance. It's kind of like a balance. Karma, chai, chi, he, we. Something like that, yeah. How did it all started with you? Did you start with Hot House Flowers when you were young? Well, I started as a singer. My dad taught me to sing as a little boy, and he taught me songs in my native language, and Gaelic or Gaeilge, we call it Gaeilge. And then I learned the tin whistle and the piano, and so I was always involved in music. I met Peter when I was about 14, 15. We met. He came. It's actually quoted on the album that he came to my door with a bouzouki, a violin, a banjo, a guitar, and an electric guitar. And in his left hand, he had a big lump of hash. Irish hash. No, Moroccan, actually. Okay, Moroccan. But we didn't talk about it then. We pretended it wasn't there. That was how it worked in those days. I know. 40 years later. 40 years later, and still mates. Still mates. Yeah. Still paranoid. And how did the band Hot House Flowers came? You started with you both. Well, we started. Fiachna and myself were in the same school. Who's the taller of the three, and we entered a competition together, and it did really well. It felt really good. And Peter was kind of around. Our first couple of gigs, Peter was like a special guest and a special treat for the ladies. And and then gradually, a turn of events, Peter became the bass player, and he didn't play bass at the time, but he was willing to just go in and do it anyway. So that's what happened. And then we got a record out, and we got some exposure on TV and blah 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 blah. The story goes on. We're a boy band. But pure musicians, isn't it? I think so. Yeah. I think so. Well, I mean, the love is in the music. That's completely. That's what you can hear. Is the master, the mistress. The music is the drive, and our interaction is what excites me completely. The interaction that I have with Peter and with the rest, with any musician really, but Peter and I, we've got something. We did 48 hours one time, just playing together. Just 40. Serious? Yeah, and just drinking tea and. But we did, and something extraordinary kind of happened, and continues to happen, and it's the very thing that excites me the most. Really, is that conversation that happens. Good to hear. Good to have you on the show. Good that we can be a part of it today in this studio. You're going to play 2 songs. Which ones? Well, the first one is going to be in Gaelic, in Gaeilge, and it's a song. It's called The Song of Possibilities, and it's got a lot of positive imagery, and coffee. 2 cups of coffee were involved in the making of it, and it invokes the wise of music, and it invokes the saints and the gods, and I just made it up as I went along, and it just felt it should be positive, so I laid on the positivity. So it's a very positive song, and it says the songs of possibility are being sung sweetly upon your lips, and I sing it to a kind of a goddess, woman of the sea, like with red hair and seals of the seal family, and she's bringing something more than any TV could bring. De studio is all yours, dames en heren.
in een riven lasende tar näslinge tau gosa tar ordne fritir dagase gobinho khur de bel tagliter de Nanivis Bien morijo dulcete Marta Fischer Sinterbel Shemorigo Gret Fariatsen Wadis Tererons Lieb Gewek verjocht Nagar ter hade Ska dit bondar This is Three Sisters. Three sisters on a bus far away from home. Running wild and scared, they needed some place to go. Three sisters on a mission to find gold. Why does everything change when someone says they know? Mama, we're gonna be laughing in the when the honey monsters go outside, and then three sisters on a wing, looking on a dream. Can it get any deeper than it's been getting lately? But why so sad? 'Cause when the last leaf
chance, wake up. You got one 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 chance, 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 chance. Do this thing, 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 do this. So get your gun out. Make your money, make your music, make it shiny. So get your love and make your music. We wanna hear you. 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 Three sisters on the road, far away from home, far away from home, far away. Sometimes I feel like a motherless child. Thank you. Thank you. Thank you. Gezellig. Ja. Piekenvel. Goosebumps. Piekenvel. Ja, dankjewel. Dankjewel. Liam en Pieter, die achternaam begin ik niet meer hoor. Maar goed, het album is al even uit, maar dat kun je altijd nog bestellen. Jong in Neushoorn. En dan praten we nog heel snel even over met Menno Skilstra. Want die zit achter de bar, kan een heel rietje. Meestal we hebben toch nog even met praten, maar wat toen zegt in Joint String Band. Joint String Friends inderdaad. Friends, ja. Je spelen in het voorprogramma Jong, hè? Ja, we hadden eer om daar inderdaad te spelen. En we hadden Aaron de Teaser ik al even spelen met hen in Zeist. En ik zal even sham maken. Piekenvel. Ja, fantastisch. Ja. En de man speelt zonder setlist. Ze gaan gewoon elke jong. Dan gaan ze gewoon op gevoel, maken ze muziek. En dat is fantastisch om uit te maken. Jong in Neushoorn. Succes, dankjewel. Ik ga eerst even naar Marianne. Dag Marianne. Hoi, ik heb een heel functioneel lijstje voor jou. Wat we hebben dan met... Vertel. Puigdemont, die komt 4 februari. 4 februari? Ja, dat heb ik hem voor u gezegd. Iepen up gaat zij staat terug tot en met maaien. Ja. Dus dat is heel goed nice. Wat moest ik nou nog meer vertellen? We moeten zaken Hielkema in Frieske Top 100 stemmen. Stemmen ken daarvoor op de site van de Omroep. Ja. En best ik voor Stemmenkast is natuurlijk voor de publieksprijs. Ja, heel snel nog, want wij... Ja, heel snel. Daar ben voor genomineerd Deep Grooves, Admoran, Sci-Fi, Simmerdice, Into the Grave, Promised Land, Dokkum Open Air, Stuart & Sa,
3 voor 12 en Noorderwind. Mooi, stemmen via de site. De Promkes. Ik heb helaas net volle tijd meer, maar toch even het verhaal. Want toen ben je hier een tijd verlien, was mij een heel bijzonder artieste. Ja, met Saskia Griffiths-Moore had toen hier optreden. En op 18 november had ze in de Abbey Road Studios een nummeropname, een beetje een kriesnummer. En ik mocht mij zo in het achtergrond komen. Je bent er heen geweest? Jazeker, in de Abbey Road Studio. Daar komt zo haast net binnen. Nee. Wat voor een ervaring weer dat? Ja, geweldig. Ik bedoel, daar hadden Beatles stond, daar had Pink Floyd stond, daar hadden Rolling Stones stond. Dat is, ja, echt kip pikkenvel. Ja. Kost hij ervoor opjaan of weet ik veel? Ja, nou ja, wie had zo'n stieper van hij wies voor dit project, dan mocht mij jongen. Spannend man. Dat was heel spannend. Moest het vaak horen of niet? Ja, maar heel vaak. Een hele media ben wel op de opname geweest. Maar goed, in de Abbey ook, dat is geen straf, hè? Nee, absoluut niet. Nee, dat is echt een hele... Zit alles er nog? Ja, het is bijna net verbouwd. Heel het beetje. De oude piano waar de Beatles hits op maken, die staat er echt nog. Kies er ook nog gewoon zien. Het is echt iets aparts. We laten een stukje hier. Het is op YouTube te zien. Hoe heet het nummer? Hit For You. En de dame? Het Saskia Griffiths-Moore. En dit is haar album, het hele album had ze opgenomen in de Abbey Road Studio. En de wie is ook bij. De Promkes, dankjewel. We laten even een stukje hier. Dan ren ik even naar editor. De hele clip en ik bij De Promkes is te zien op YouTube. En voor de echte verste sjoggers en harkers van dit programma, die ken ik ergens van, ja, ze is hier wel te gast geweest. Nou ja, via Dubek. Eddie, we gaan nog in je nummer van die jaren best wel weer met het 6e album bezig. Drokte en met al die oren bands. Ja, ik bedoel, Leap Day is nog steeds aan het opnemen. Mink van de Wieken weer van het opnemen geweest. Flambler Head gitaar aan het opnemen. En de groep Trion is eigenlijk ook bezig met een nieuwe album. Natuurlijk ben ik een hele soort met Jos Hartenveld op paard als Two Faces. En daar doen we een hele soort met het hele lang uitzorg. Allerhande dingen. Morgen staan we in Schaaf. Voor programma hè, van het Pink Floyd. Voor- en na-programma. Dus ja, ze kunnen er nog van u krijgen. Dat is fantastisch mooi. Ja, je kan ook naar de kast in Amsterdam. Nou goed, maar je kan ook in de Schaaf gaan. Pink Floyd, alle nummers uit de 2000, top 2000. Hey, nog een nummer graag. Het nummer die heet Goodbye for Now. En het is ook de afsluiter van de cd. Het is een redelijk kort nummer. En de afsluiter van dit programma. Daarna zie ik niks. Het is echt een die Harry om het laatste muzikale wut te spreken, omdat ik hem fantastisch vind. Dames en heren, dit weer Noorderwind live. Nog één kwart nummer van Eddie Mulder en het album Victory. Dank u wel, Vert. Dank u wel, ja. Eddie Mulder. Dank u wel. Ik bedankt, man.